Oké. There is a thing you might want to know, 'cause you ask me all the time, why am I blind? Sorry? Maakt me niet uit. Maakt me niet uit. Ja? Really think you learned your lesson? Really think that it's okay? Is all I have to say. I know someday you will get somewhere. Do you know how to get, how to keep things you build up for yourself in all these years? Your voices in your head, but no one hears. 'Cause you won't know what to do, where to go, without a clue. You will cry when you're done with all this shit. Now you can run into the sun. Historische optocht in de Kniepen. Middags om 2 uur en jongens jou wachten. Sjogek kniepstermerken.nl. De Ultimate Editions van de Seat Leon. Daar zit echt alles in. Full LED koplampen, een digitale cockpit en keyless entry go. Het enige wat er nog niet in zit, dat ben jij. Maar met een voordeel tot wel €7.000 zal dat vast niet lang meer duren. Use it or lose it. Kijk nu op seat.nl. Snijn, in Friesland ook. Romania, Romania. Die Goyems Jaap Mulder gaat in Transylvania in Roemenië op zoek naar zijn muzikale DNA. Friesland ook. Snijn bij Omroep Friesland op televisie van 4 uur aan alle uren. De Ultimate Editions van de Seat Leon. Daar zit echt alles in. En met een voordeel tot wel €7.000 stap jij nu ook in. Kijk nu op seat.nl. Op zoek naar ontspanning door valeriaan of hulp bij sneller in slaap vallen door melatonine? Nu bij Trekpleister, alles van Sleeps en Val Despair. 1 + 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En
welkom bij het muzikale Dwarfsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Noorden wil even 3 uur lang muzikaal vertier. Leuk evenementen, dan geef ik nog op praten. Meestal voor en achter de bar roep ik altijd. Maar vooral ik een heel soort muzikanten. Arses, de band Old Nice. Maar straks ik de Crooked. We gaan Jan Kobus Sunninga en nog Bruno Rummer. Achter kijk wel even trok in. In ieder geval blauw lekker hingen. Radio, televisie of internet op alle mogelijke manieren wel te volgen. En mocht het al je missen, www.youtube.com/Noorderwind is alles waarom te zien. Vlogs, blogs, onder andere die ik van Regina. Die heeft van de week even les van de vlogjarm weer leuk, hè? Ja, de vlogarm. Ja. Leuk dat je er weer bent. Ja, ik vind het fijn dat ik er weer ben. Ja. Ik ben even op stap geweest naar Amsterdam. Ja, want het is wel heel leuk. Ik ben er bezig met een project Nacht van de Doden op 12 november. En daar zit ik jongen. Ja. Spannend. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Dus, maar het is toch altijd wel een pittige maand even. Ja. Vorig jaar wie ik naar Barcelona, maar Sarah Seuterman. Ja. Nou, en dat wie toch een hele bijzondere ervaring. En dan dit jaar, toen hier ik even dat gevoel van, ik moet fut. Maar ja, het kiest net altijd maar fut. Nee. Dus, maar ik ben blij dat ik een no-web ben, want muziek is natuurlijk ook iets wat altijd binnen het is. En mijn beide zoon zijn muzikanten en de Ian is nog steeds. Dus ik had er zin in. En we hadden een leuke line-up, wel. Dus... En ons pakt maar een bakje koffie, jou maar even del. Ja, Afkeninkers zei, het wordt dus wie we de guest maar in de wc zitten, ja? Ja, nee, wc jaren. Ja, oh! Daar ben je echt 3 maanden mee aan de gang geweest. Volgens mij is er Noorderwind het hele hier van Battalion. Maar we hebben wel de mooiste wc's van Friesland nog. Zit er televisie in dan? Ja, alles, joh. Dus je kunt Noorderwind, volg je op het toilet, allemaal op Friesland. Nou, ik ga er even lekker op zitten. Ik vind het mooiste best hartstikke camera erbij. En nogmaals, het ben het donkere tijden. We moeten er even nog wennen, gewoon het jestige waar. Maar in donker is het altijd een luchtje. Oeh, ja, dat is weer een nadenketje. Ik ren nog even naar achter de bar. Maar daar zit vriend van de show en maat, neem ik hem ook altijd. Tamme, we praten er straks even over, maar ook een beetje even bij mij het doel om een platenbeurs aan te kondigen. Ja, we gaan aan het eind van deze maand hebben we weer een platenbeurs in Salem en zo. Kalverdiekje. En dat is altijd een hartstikke mooie happening al. Ja. En dat doen we 2 keer per jaar. En dat is mooi werk. Ja. Ja. Hoe is het met de plaatverkeer op zijn werk? Gaat lekker. Ja, ik get mooi trooien. Ja. Maar cd's rent ik nog wel. Ja. En die hebben nog wat tapejes. Cassettes nemen ze dat, hè? Ja, in de branche ziet het dan tape, maar... Heeft die Slayer Mock nog te staan of net? Jazeker. Had je hem nog net verkocht? Nee, ik heb wat... Ik twijfel. Ja, nou, het is een mooi cadeautje voor de criesdagen. Ik dacht met Sinterklaas. Met de familie even een beetje... Ja, een hele mooie Slayer Mock, maar dat is een joekel van een ding trouwens. Ik nou een mooie Motorhead. Nee, Slayer. Ja, maar Motorhead is ik ook. Kijk, haast een kraat bier en kwiet aan te dringen, hè? Nou, volgens mij. Ja. Pint. We praten er straks over. Hey, we hebben een leuke bandje hier. Ja, jongen, ik heb metal, maar wel te gek. Ik ben net al in de metal, dat wist ik wel. Ik hou ook van rock en rock'n'roll en blues en jazz. En dit is ik prachtig. Ik had die man even jet in de soundcheck. Het is hartstikke mooi. Ik ga even naar ze daar. Goed, ze hieten Old Nice. En als de cv-les van deze man, een soort biografie, dan begin je er zelf wel een beetje op. Want bij elkaar opgeteld, geloof ik, komen jullie op 160 muziekjaren. Komt er elk jaar 4 bij, hè? Ja, dat telt wel lekker aan, hè? Telt lekker aan, ja. Stel even de band voor. Wie zijn jullie? We hebben op drums zo Hamali. Ja. Hey man, hoi! Hamali. Op basgitaar Wimke van Dienen. Hey mijn jong. Op gitaar hier rechts naast me Jan Kolkman. Jan Kolkman, hoi. En ik ben Ferdy Olij. Leuk dat jullie er zijn. Vanavond spelen jullie in Frieske Pjauw. Geloof ik wel, ja. Ja. Je hebt een tourmanager, want die brengt jullie wel. Ja, dat Mark Kelly's, de gekke... Ik hoop hem anders dan komen we er niet. We gaan straks praten. Ik wou jullie vragen om het eerste nummer alvast te gaan spelen. Hoe heet het? Oh ja, dat zou wel. Mooi. Old Nice, dames en heren. Blied dat ze er binnen. Live in Noorderwind. 1, 2, 3. Ik fiets er laatst door de sneeuw naar de huizen. Oh ja, dat zou wel. Oh ja, dat zou wel. Keel, wat waan niet, waar en ga niet thuis. Oh ja, dat zou wel. Oh ja, dat zou wel. We gaan nu vroken aan het breien, never vernuis. Oh ja, dat zou wel. Oh ja, dat zou wel. En ik dacht, daar is yoga niet pluis. Oh ja, dat zou wel. Oh ja, dat zou wel. Aan die kleppen in de konten van een ander wier. Oh ja, dat zou wel. Oh ja, dat zou wel. En die regen maar zit al de bier. Oh ja, dat zou wel. Oh ja, dat zou wel. Vreemd gegaan.
best. Vreemd, vreemd, vreemd gewoon, nemen de pot geweest. Maar toen hij laatst was een zwallen in de band. Oh ja, dat zal wel. Oh ja, dat zal wel. Was de blonder spetter zeker onbekend. Oh ja, dat zal wel. Oh ja, dat zal wel. Waar ben je toen met naar buiten gegaan? Oh ja, dat zal wel. Oh ja, dat zal wel. Ik kon er op de buiten je haast niet meer staan. Oh ja, dat zal wel. Oh ja, dat zal wel. En het volk moderne de gitarist. Oh ja, dat zal wel. Oh ja, dat zal wel. Waarin had zich in het gat vergist. Oh ja, dat zal wel. Oh ja, dat zal wel. Vreemd, vreemd, vreemd gedaan. Neven de pot gepist. Vreemd, vreemd, vreemd gedaan. Neven de pot gepist. Nou, Ferdy, kom op. Dit belooft wat. Jong in Friske Pjel, Mark Kelly's. Flynn Weekend hier al een geweldige band. Die kwam trouwens uit New York, waar hier te gast, Dave Fields. Geweldige muzikant, maar je merkt deze man die haak aardig wat jaren achter hun naam te staan. 160 in totaal. Ex-boy Foy toch, als die band wat zei het in ieder geval, ex-normaal. Hoe hebben jullie elkaar gevonden eigenlijk? Want jullie spelen al een tijdje met elkaar, hè? De vraag is eigenlijk beter gesteld van hoe kan het dat we elkaar niet vindt? Ja. De Achterhoek is niet zo heel groot. Nee. En, Friesland ook niet, maar toch. Ja, maar Friesland groot is de Achterhoek. Hè. We hebben een klein gedeelte van Gelderland. En wat er zo'n beetje aan muziekmakers rondloopt, ik kan rustig wel zeggen, nou, van onze leeftijd zeker de meesten wel kent. Maar lekker spelen ze nu nog even weg? Hoe vaak zijn jullie? Elk weekend weg of niet? Nee, we speelt maximaal 3 à 4 keer in de maand. Ja. Vaker willen we helemaal niet. We zijn allemaal pensionado's, gemiddelde leeftijd 70. Ja. Dus dan weet wel. Ja. Lekker, maar wat een leven. Heerlijk, hè? Ja, toch? Ja. Lekker van het race, hè? Ja. Voornamelijk eigen nummers? Of putten jullie ook nog uit andermans cv's? Nou, nee. Ja, geloof niet dat we nummers hebben van andermans cv's. De nummers die we spelen, zijn allemaal nummers die je zelf geschreven hebt. Maar die zijn allemaal uit de tijd dat we normaal spelen. Of uit de tijd dat we bijvoorbeeld toch zaten. Ja. En er zitten nog andere dingen tussen. Eigenlijk niet. Nummers ook niet, hè? Nee. Mooi dan er binnen op zijn Friesk. Versta je dat een beetje? Mooi dat je bent. Ja, hoor, sorry. Mooi. Gaan we naar een andere artiest. Kom straks weer bij jullie terug. Relax, mannen. Chill. Pak een bakje koffie, zoek ze. Maar dan kom ik uit bij een man die het vaak wel in het Friesk zong. Maar zullen we kijken met de soundcheck? Jerk hem in het Engels. Bruno Rummeler. Hoi. Goeie. Hoe is het bij? Ja, beter als waar ik voor het doen. Ja, hè? Ja, nee, dankjewel. Was die reisgitaar ik mij bij die of net? Ja, ik denk, ik maak hier nou voor het eerst even rond, dan maak ik die maar even meenemen. Ja. En er wie nog een reden, want mijn ouders zit staamvol en ik kon die orgengitaar er niet krijgen. Goed zo. Het waren nog 1 minuut nog gehad, want aan het eind van dit programma hebben we nog optreden van The Crooked. Die zal optreden mij in het kader van Heldenverjaar, maar dat doet ook mij. Komende snijn is het weg. Vrienden hier weer van het eerst trouwens. Dat er al die verschillende plakken in Friesland takken liggen, eigenlijk alle concerten weer. Ze jou er een vervolg, dat vind ik hartstikke leuk initiatief. Snijdt een beetje, of eerst even, waar bist u te vinden? Ja, ik ben in Snits, in Lewinsky. Oh, wel een mooie locatie. Dat is een hele leuke locatie. Als je er net west binnen, ik zou erheen gaan. We hadden een beetje uitzwaaid, al behoorlijk lang verlien. We kennen het hele verhaal net waar, maar je bent eigenlijk op een vroodreis west. Even heel kwaad, is het worden, was er van verwachten hier? Ja. Ik verwachtte niks. Nee, maar het is wel een route. En er wordt bepaalde plakken. Hast er alles schenken wat sjenwoest? Ja, ik woer naar het regenwoud in Thailand. Ik hier wat opzocht dat wel aardig oud is, kind. En daar woer ik wel zwemmen. Dus dat wie gewoon een doel. Ja. Dat heb ik die in. Nou, en hoe weer dat?
Nou, piranha zo'n tenen. Nee, dat is in een film is dat heel slim, maar dat zo slim is het net. Nee, het wie heel mooi, het wie supermooi. Alleen dan wel van, ik hier verwachtte dat wie wel een verwachting op zich, dat wow, wist je wel? Maar dat wie meer van, relaxed. Is dit het? Ja, nou ja, maar wel speciaal dat ik de West ben. En dat vind ik mooi. Nou, ik wie naar Angkor Wat West, daar wil ik heen. Dat is het grootste tempelcomplex van de wereld. Dat wie een tijd onvindbaar. En toen hij ze een pereliaan voor het hele sluit in zijn verrek. Wat zit hier achter? Wat is dit nou? Hij is meer dan 100 tempels voen. Oké. Ja, en dat is in Cambodja. Ja. En daar ben ik geweest. Nou, ik moet zeggen, dat is dus in één dag te dwan meesken. Liet je hem net omlullen, laat je hem er ooit heen gaan. Dat het de zondagen of zo. Want nooit 2 tempels hij het eigenlijk zo shoot. Tenminste, hier ik een beetje. Ja, precies, ja. Pas op voor de olifanten, we meesten op rieden, want dat is ik net de bedoeling. Okay. Maar nee, het wie wel heel speciaal in de Westen was. Ik ben in de tempel was van Tomb Raider, als ik het goed uitspreek. Van de film. Van de film. Nou, daar wie een ontelbaar soort meisjes uit China. Net te shen, want je kan er heen shen, maar je kan net verder rennen. Dat is het probleem. Is dat is een praktisch probleem. 30 minuten verder, ja, precies. Nou, ja. Maar wel speciaal. Maar voornamelijk in het eerste zitten dus? Ja, ik ben, wat ik dien heb, even kwaad. Ja. Thailand, Cambodja, Maleisië, Singapore, Indonesië, Vietnam, Sri Lanka, Laos, Ierland. Logisch, volstrekt. Ja, tuurlijk. Je eindigt altijd in Ierland. Logisch, ja. Wat had het meeste indruk op die makker? Het is wel heel lullig wel dat dit nou Ierland weer trouwens. Maar wat is dat ik het echt het mooiere Nederland vind. Dus wat dat betreft, ja, vond ik wel waarom naar Ierland. Maar wat het meeste indruk maakt is... Of gewoon de hele reis? Nou ja, je hebt bijna doodervaringen. En dat maakt het toch wel een soort indruk. Het klinkt een beetje als is dat vrij algemeen bekend dat je dat hoe komt hebben. Wat nemen ze hier? Nou ja, in Vietnam, als je in Hanoi binnen, dan rieden er 5000 scooters op één moment op een korien. Nou, als dat tussen is, dan wist net als het nog levend verder is dan. Ik hier maar de bus, wie maar de gitarist van mijn band. Maar Toby ziet me in de bus en die raken in een behoorlijke greppel. En dan denk je, nou, altijd de orenkant west wie je dan hier... de kleerwest. En blijkbaar zit het bij de reis in. Het zou 26 uur worden, het had het ik door. Maar ze waren 3 uur bezig om die bus weer op het dik te krijgen. Dus toen dacht ik van, dan missen we de vlucht, dan moet ik dit... Nou, zulke ding. Nou, dat bedoelen ze daar maar all-inclusive. Dus dat is net als de hele dag eten kist, maar dat gewoon als je een bus krijgt, inclusief het meidje en op het dik krijgen. Nou, het wie wel heel apart. Hij is geen idee van tevoren. En blijkbaar wie het nou inbegreep, maar ik krijg de andere kant op wijzen. Ik wist, ik zou maar 3 dagen verder wijzen. Dus dat ik hier dan om 1 uur ben, dat is heel speciaal als je zo goed het tag eet. Nou? Dit programma wie daar net mogelijk, ja, dan mag ze een dag van tevoren naar die Ruud Norrie, begreep ik wel. Ja, gewoon 24/7, 7 days a week. Ja, dat is hoe ik dan. Dat vind ik wel prikkelend. Goed, jongen. We praten straks even verder over. Ik heb nog helm vier en natuurlijk die muziek hier. Wat voor plan is nog gast? Nou, het hier is haast voorbij. Laten dan maar hoe taken hier beginnen. Maar ik word eerst nog vrede op deze prachtige mooie reisgitaar. Ik vind hem er heel mooi uitzien trouwens. Om even een nummer te spelen. Welke kiest aan? Ja, ik ga kiezen om een versje van mijn band te doen. Ik schreef van Days to Imagine en die doen wij in akoestisch. Okay. Het is eigenlijk een punkrock song van 15 niet waarom. Ja. Toen ik 15 ongeveer. Ik heb schreeuwen. Nou, hij is eigenlijk nog steeds up-to-date. Ik denk, die moet er maar even in. Hoe heet het? Het heet Run Into the Sun. Bruno Rummeler, live in Noorwegen. There is a thing you might want to know. 'Cause you ask me all the time, why am I blind? You break the rules but laugh about it. You made it worse for everyone. But will this all take long? Tell you what is wrong, tell you what is right. To tell you not to run away from all the light. 'Cause you won't know what to do and where to go without a clue. You will cry when you're done with all this shit. Now you can run into the sun.
okay is all I have to say. I know someday you will get somewhere. Do you know how to get and how to keep things you build up for yourself in all these years? You didn't win the way before, but all that fear is you will know what to do, where to go without a clue. And you will cry when you're done with all this shit. Now you can run. You were busy and you were scared of all your thoughts and fears. Things didn't go the way you wanted it all these years. 'Cause you will know what to do and where to go without a clue. And now you cry 'cause you're done with all your shit. Now you can run. Yeah, you can run it, run it, run it, run it, run it to the sun. And you can run it, run it, run it, run it, run it to the sun. And you will run it, run it, run it, run it, run it to the sun. And you will run it, run it, run it, run it, run it to the sun. Thank you. Bruno Rummler. Komende Snijder Migje is hij onderdeel van het Heldenveer-project. Friesland Pop organiseert dat op verschillende locaties. Je even op een site trouwens ook van Heldenveer. Kist Oeral in Friesland. Leuke concerten bij meidje. Onder andere van hem dus. Maar straks ook nog de Crooked. En dan ben ik volle meer artiesten die daar om mij doggen. Toch even dat reizigen voor die. Smaakt dit naar meer? Of denk je dit weer een leuke ervaring? Taak meer gewoon een weekje Vlieland. Vind ik het wel weer prima. Of Ierland. Goeie vraag. Nou, ik ga eigenlijk leren van de reizigen dat ik neem hoe te reizigen. Oké. Nou, dat is een goede les. Het wordt in je denkje. Er binnen wel een paar plakken in de wereld die ik eigenlijk zo graag zien wil. Ja, maar dat vroegreizigen echt een jaar hier voort? Wat mij betreft is het inderdaad, moeten we meer om de wereld denken. Minder vlenen, meer rennen, meer fietsen. En nou ja, dat is lastig om dan naar Amerika te komen. Of zo. Dus, dat maar is een heel lijn om. Ja, precies. Dat is ik zou dat, ja, wetterfietsen een keer worden. Ja, een stukje Rusland en dan Alaska. Maar ik zou zeggen, ik wil het dan eigenlijk zouden doen. Ik wil een beetje plannen. Wij hebben ook nog echt heel beslist, heel graag hinnen. En dat doe ik gewoon in één rits. In één keer hinnen en dan weer om. En dan hoe je eigenlijk niet vliegtuig, dat is het idee. Yeah. En nevens mij beseffen de meesten hier in Friesland, of misschien überhaupt weet ze wel in de wereld net hoe mooi het is, weet je wel niet. En hij je vast nog lang net alles jongen wat er eigenlijk om je heen zit. Dat heb ik geleerd. Nou, ik moet zeggen, daar sluit ik me bij om. Sinds ik een racefietsje ga, lekker cliché, fietsje 50 plus, dat maakt dan mijn te dikke buik op te liet fietsje. Kist het geneuzel wel. Maar één ding, ik ga Friesland echt wel weer op een andere manier jongen. En ik meer dat ik alles wil jongen hier vanwege de omroep, komt nog wel eens op een populair, maar echt fantastische provincie hier. Hey, muzikaal, wat plannen? Ja, wees. We zijn nou met deze twee meisjes, maar mijn rockband, dus we dwalen om een album te maken. Okay. We willen eigenlijk zien dat we of dan wel in wissel mixen, of dat ik eens even wat opnames maken. Maar mijn orenband, maar Stone Crops, net te vergeten. We hebben van het Engels eigenlijk oestap binnen het Fries. We schreeuwen nou eigenlijk alleen maar Frieske nummers. Hebben we vorige week trouwens een optreden van Satelliet gehad. Dus dat was heel prachtig. Maar daarmee wil ik in ieder geval graag via de opnames maken om die Frieske muziek er wat uit te krijgen. En om wat mensen wat mooi te gaan. Ja. Dus dat gaat nog steeds terug. En solo dus. En solo, dat is de core, zou ik maar zeggen. Maar natuurlijk ben er nog vol meer projecten, want ik leef van de muziek. Dus je doet wel een soort leuke dingen. Onder andere je spelen, hoop ik, voor ik vind het wel leuk, dus de best. Als het ook leuk is, kan ik net van die bepalen, maar ik je niet wel vrij om nog een nummer te spelen. Oh ja, nee, natuurlijk, hartstikke leuk. Welke is het? Ja, dat wordt even spannend, want ik wil eigenlijk wel graag het nummer van Stone Crops doen. Want ik heb het idee dat het, ik weet het,
te weinig draait wordt. Of spelen wordt. Nou. En ik denk, ja, ik ben maar alleenig, dus ik kan net dwaan wat Stone Cross doet, maar ik kan wel muziekje. Ja, we prikkelen de collega's even die daar ook in. Het versje heet in Vrijheid Kistel Libje. En ik weet net dat ik het eerste couplet wil ken. Maar Hey, studio is all yours. En hoe stuurt het natuurlijk, knippen we het er gewoon uit. Bruno Rummler, live in Arnhem. daar hoor ik niks van. Link in dat ruitje, al hoe hecht die morgen stiert. Er komt al een moment en dan wust rakke hast verdriet. Liet het dan maar barren, want het leven is geen strijd. Het traint nooit je plak, van weer na je mooie tijd. Leven kind daaruit je, al hoe hecht die morgen stiert. Krappen nooit je rond te vallen, zee van je verdriet. De leefde zil die fine, als er net mis zit een sjost. Want als to in het justus is kind, dan wanneer krijgt het joost. In vrije kist leef je als er heel al verkiest. Als het maar voor in eigen kiest. De dikke net een brekken brengt ze dichter bij elkaar. Wat jij dit zegt net cool, giet mooi zien twaan terug in door. Libben kind daaruit, je al hoe echt die morgen stiert. Dan verdriet je al in kleuren, bladeren vallen in de strijd. De wind die bloedt maar razen, graaf die wattels in het zand. Want als zo het net meer wist, dan komt weer mooi die toon. In vrije kisten lip je als er heel dag verkiest. De team verliezen los als het maar voor in eigen kiest. De dikke net een brekken brengt ze dichter bij elkaar. Wat jij dit zegt net cool, giet mooi zien twaan terug in door. Mooi zien twaan terug in door. Een leven hart van mij. En het leven hart van mij. Dus liet die liefde vrij. Want ik liet mijn liefde vrij. Dus kom erin of fiets mooi meiden. Dan fiets ik mooi die mooi. We zinnen sjoggen wij. Lippen kind daaruitje, al echt in morgen stiert. Dan verdriet je al in kleuren, blijven vallen in de strijd. De wind die bloedt maar razen, graaft die wattels in het zon. Want als to het niet meer wist, dan wist, er komt weer mooi tijd om. Ah, mooi. Bruno Rummler. Hij gaat weer voort. Brad Paisley, concert die ook, zes hinnen? Ja, als ik er kom, maar deze wien, dan wel ja. Succes. Dank je. Als je ooit voor de boeren, maar die hebben ook heel loud plotline, dus ik hoop dat de ster uitkomt. Maar in ieder geval, komende snijn is hij onderdeel van Heldenverheer, speelt in Lewinsky in Snits. We gaan op naar het Nijs. Stek een keusgebied? Bel je Bodent. Bodent Keusgebied en Reparage 06 50 21 20 21. Of sjog op bodentkunstgebied.nl. MS is een ongeneeslijke en zenuwslopende ziekte. Lichaamsfuncties kunnen zomaar uitvallen. Je weet nooit welke. En wanneer. Alles is onzeker. Behalve dat iedereen het kan krijgen. Laat mensen met MS niet aan hun lot over. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Tiesdje in de Oertocht volg je de verhuizing van Sven Drost.
Hij is nog maar 16 en mat op hemzelf en in Ljouwert. Tegenwoordig gaan ze steeds later uit huis. Zijn ze eigenlijk halverwege de 20, denk ik. En hier zijn ze 16. De stad was wel heel even wennen. Ik ben bijna een paar keer doodgereden omdat ik de verkeersregels niet echt wist, zeg maar. Die heb je op Ameland niet zo enorm veel. Het is je Nijheer in de oertocht. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Je kunt niet meer lopen, je wordt 's nachts wakker van de pijn. Pijnstillers helpen op een bepaald moment ook niet meer. Toen ben ik bij DC-kliniek gekomen. Heel ontspannen. Het resultaat, dat was heel snel, een paar dagen al. En dan ben je er vanaf. Ik ben eigenlijk pijnvrij. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten voor bijvoorbeeld pijnbehandeling zonder lange wachtlijsten. Kijk op dcklinieken.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes met Noorderwien live onder oren mij een optreden dus van Old Nijs. Maar eerst het Nijs de provincie met Dieter Seijers. Meer dan 100 boeren, maaitrekkers protesteren op dit stuit in Ljouwert bij het provinciehuis tegen het stikstofbeleid van de provincie. Die provincie wil de ruimte die boeren hebben om stikstof te produceren en die ze net broeken van haar aannemers aan het orenbedrijf die nou op het slot zitten, weer verder kunnen. De boeren die binnen daar razend toe. Ze hebben van de morgen besloten om krekselang actie te vieren, want de provincie die maatregel inloekt. In de binnenstad van Ljouwert is verslagjouwer Gerrit de Boer. Hoe gaat het met die actie, Gerrit? Nou ja, het was beschroosd is in feite wat er nou plak vindt. De boeren binnen met z'n allen naar beneden te gaan. Daar is een grote vergaderzaal in het provinciehuis. En daar hadden ze hun samen, zitten ze op een stoel, beziekjes wat koffie te krijgen en hadden ze wat spontane tastspraken over wat er nou aan de hand is. En daar is heel duidelijk nog eens even een keer zijn van jongens, waar ging je net jij wij, dan had Johannes Kramer die handtekening voor het helpt onder dat interprovinciale akkoord. Want dat maakt de boeren zo verschrikkelijk lulk. Dus ja, dat is de afspraak. De boeren zijn terroristen. Er komen nog iedere keer meer boeren deze kant uit. De strijders die het heel dag verstappen met trekkers op orenplakken in Ljouwert ben ik wel wat trekkers, maar hier is in ieder geval zit het heel vast. En ja, zo simpel is de status quo. Johannes Kramer had het oerlist van 1 uur af zijn. En ja, die zal nou een berieden hoe het nou verder moet. En de boeren blozen zo lang hier. Helder, Gerrit de Boer die weer dat. De politie van Ljouwert hierop mensen op om net naar het centrum van de stad te komen. Want Gerrit zei het al, het verkeer zit helemaal vast vanwege dat boerenprotest. Dat is dus bij het provinciehuis, maar door de hele stad is het druk met trekkers. En het kind nog wel even sableeuwen. Boeren die zeggen dus dat het beleid van de provincie strenger is als dat van het Rijk. En de acties die je nog wel even terug. Dat zei Harm Wiegersma van het Nederlands Melkveehoudersvakbond. Ja, dit gaat wel even ons in Juttemestraf, want dit is onbehoorlijk bestuur. En mensen die menen dat ze hard lang regeren, maar die zijn net capabel en die kunnen beter thuis bij de vrouw thuis een bakje koffie zetten. Het spijt me wel, maar zij is het. Boeren zijn boos. Dus verkeersbedrijf Arriva waarschuwt de reizigers dat die rekken houden met vertraging. Want de bussen die hebben echt last van de protestactie van de boeren. En Gerrit zei dat al intussen binnen nog altijd een trekkers onderwijs vanuit de provincie naar Ljouwert. Een nieuwe vaarwaai van Drachten naar Grauw terug polder de Hege Warren. Die komt weer in beeld. Dat zei de deputaire Afine Fokkers. En hierlien zeggen deputaire steden Sanne Route nog net zitten. Maar provinciale steden die wonen dat er onderzoek naar die weer zo. Er lezen nou 4 scenario's. Eén daarvan is om neer te verorien. Maar een oren is om de polder onder water te zetten. Dan komt er plak van een vaarwaai. Maar een nieuwe veert zou er meer plak wezen voor gruttere binnenveertskippen. Er zitten wel zo'n boerenbedrijven in die polder en die zoen dan uitkocht worden matten. En het Oranje Comité organiseert in Smellingelaan geen programma in het raam van 74 jaar vrijheid. De gemeente hier de organisatie vregen om de wieken en de dwarpen te beloeken in het programma, maar het comité zei dat het daar geen tijd voor had. De organisatie had net alleen nog de opdracht van Bevrijdingsdag weer maar ook de organisatie van Koningsdag en de betinking. De gemeente Smellingelaan shut nou wat die de organisatie zelfs oppakken kan. Aan het waar, de lucht is bruin, het ruimt geregeld, er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad of 16. Morgen dan hebben we ook ruimt, wordt dan 15 graden. S'nachts is het wat droeger, dan kunnen de zinnen direct bij komen en dan wordt het warm voor de tijd van het hier, een jongetje of 20 graden.
Als TN'er, typische Nederlander, regel ik mijn geldzaken het liefst persoonlijk. Maar ja, tegenwoordig praat ik vaker met computers dan met mensen. Dat is bij jullie wel anders, hè, Stem van SNS? Ik heb uw vraag niet begrepen. Wat is dit nou? Grapje. Bij SNS krijg je gewoon persoonlijk antwoord. De Consumentenbond heeft ons niet voor niets uitgeroepen tot de bank met de beste klantenservice. Gefeliciteerd! Persoonlijk antwoord op al je vragen over geld. Heel normaal. SNS. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Dagje wellness met 50% korting. En je kunt ook nog kiezen welk arrangement je wilt. Even lekker een dagje ontspannen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Hulp nodig? Geef je kleding een nieuwe kast op maat. Je kan het zelf doen, je kan het samen doen of helemaal laten doen. Kom nu naar Multimate of Hubo. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Ook voor een voordelig dagje wellness of beauty arrangement ga je naar socialdeal.nl. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Oh, je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Dit is het geluid van avontuur. Want in de nieuwe SUV's van Citroën is avontuur gewoon het verstilde geluid van comfort en rust. Ontdek de SUV-range met de nieuwe Citroën C5 Aircross met bagageruimte tot 720 liter. Profiteer nu van extra inruilvoordeel tot €2500. Kijk op citroën.nl. Citroën. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel. 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Omroep Friesland. Morgen weer live. Bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. De band Old Nice, Jong dus in Frieske Pjal. Stien al kleren om straks nog een aantal nummers hier te spelen in het komende jaar. Maar eerst nog even een kwart weer met Tamme praten. Zaal en Zo is in ieder geval de locatie dat de internationale platen- en cd-beurs houden wordt op 27 oktober. Daar een beetje even Tamme. Internationaal, mij horen we dat komen extendholders uit Boeteland wij die daar stenen, die dijs? Ja, zeker. Die komen uit Holland, wij in Duitsland. Ja. Nou, dan ben we toch druk. Nou, jij Boeteland. Met al je Boetelanders. Nee, ze komen oerwij. Maar vooral, ik ga een stuk of 3 voor jou Duitsers. En die ben toch op een streek hier. Die gaan zaterdag ergens in een vrees. Dus dan pakken ze mijn beurs nog even mee. Leeft het nou in Duitsland meer of minder in Nederland? Of is het een beetje vergelijkbaar wel? Ik denk in verhouding dat het wel gelijk is. Ja, maar in Duitsland wij natuurlijk een broodje meer mensen. Ja, de peer meer. Ja. Ja, en daar is natuurlijk de muziek. Mensen hadden wel meer centen voor oren. Voor de muziek, zeg maar. Dan alles. Ja. Du hast een eigen zaak, natuurlijk mijn product Vinyl. Hoeveel jeugd komt er bij de zien waar de vlier? Een hele product. Ja. Maar ik wil paken, de paken zitten die dan mij weer van 8 jongens hier. Ja, kijk wel, de jeugd, ja, dat gaat hartstikke mooi, jong. Ja. Waarom dit soort beurzen? Om toch nog weer de bijzondere platen en de cd's boven wetten te krijgen? Ja. En er is behoefte voor, want doe je wel dat het nou... Maar toen ze zitten via internet, kist ik wel de koopjes pakken, man. Ja, maar de snuipers, die meesten loeren er gewoon. Toch wel, hè? Ja. En dit is merken voor, want ik had het nou iets van het 13e of 14e jaar doe ik het nou. En er komen steeds meer in Nederland. Het wordt steeds moeilijker om standhouders te krijgen. Ja, hè? Ja, iedereen die zei van ja, ik kan elk weekend wel ergens in, maar ik wil een keer tussen zitten op de bank, dus even Netflix of weet ik het wat. Of als boven de 50 best even fietsen. Ja. Dank je. Ik wist net waarom als dat zeggen moet, maar maakt dat voor alle mensen niet 50 ben fietsen? Dat is toch een cliché? Wat voor game. Een te strak shirtje op een te lid fietsje. Ja, maar... Je toch al helemaal fietsen in die mandjes? Klein krempen bij mij altijd. En dan wil ik bij je opknallen. En dan de sleet in jij. Maar ik keer gaan. Ja, ik ben één keer sleet in jaar. Maar goed, dat weer mijn mountainbike trouwens. Maar goed, we platenbus dus. Zondag oktober, maar zaal en zo. De geschikte zaal dus, genoeg 4 kilometer? Ja, prachtig mooi. Hartstikke leuk. Zaaleigenaar en ik, hartstikke leuk. Jongen, de koffie altijd bruin. Lekkere snackjes, koffie, bier, thee, fris, alles in er. We praten straks even verder, want hij zit echt in de handel. Tamelijk mooi dat het er is. Hij had ik een cd's mee naam, die deelt hij uit.
van de band Black Boots. Maar dat mag ik nog even over vertellen wat er daar correct bij wol. Want hij houdt de platen uit namelijk. Ik geef naar de man van Old Nice. Nogmaals, jong in Frieske Pjel, Joert Jerre. Lekker spelen, 3-4 keer per maand. Duiken jullie ze nu dan ook de studio dan nog in? Of is het gewoon lekker live spelen en... Hoogstens dit soort studio's. Ja, hè? Ja. Daar ben ik heel blij mee. Nee, geen cd's opnemen of zoiets, dat doen we niet. Nee. Het even... ach, nee. Door zo'n paar weken in zo'n studio rond te hangen, die vulde net een mol. Ja. Doe niet meer. Nee. Doe je nog een vaste oefenavond of niet? Oefen doe ik nooit. Nee, hè? Nee. Ik had me wel gezelligheid. Ja, die tijd heb ik gehad. Even een kwartiertje spelen en dan aan het bier. Nou, een kwartiertje. Nee, maar je oefent echt nooit. Nee, hè? Nee, waarom zou je doen na 40 jaar? Nou, voor de gezelligheid. Zeg. Voor de gezelligheid. Een pensionada's en dan s'avonds nog een sigaartje. De gezelligheid is het met optreden. Dat is het allergezelligste. Dat delen we met het publiek en dat vinden we het mooiste wat er is. Ja, maar ook dacht je uit met de man of niet? Zitten jullie allemaal in hetzelfde busje of niet? We zitten allemaal in hetzelfde busje, ja. Alleen al af en toe, als we elkaar niet meer kunnen luchten of zien, dan gaan we apart. Nee, we gaan altijd samen. Ja. En komt er dan nog wat vieze moppen bij je of is dat gebeurd? Vieze moppen doe niet meer die titel gehad. Ja, goed. Jullie spelen nog wel. En daar ben ik heel blij mee. Welk nummer ga je doen? Ik ga nooit spelen. Kom eens even hier in keeltje. Voordat je naar huis toe gaat, dan hou ik over de hassers en ik rospel over de straat. Oh, je kan me zo uit de woorden komen. Ja, ik heb het uit het hoofd geleerd. Ja, de hoenekop. Ik ben onderwetse woordpiek en ik hou die op het bek. Let maar. All nice, dames en heren! 1, 2, 3. Ik zat laatstmiddags in de kroeg, toen een of andere lul die vroeg: heb je dat pilsje zelf betaald, of heb je een beetje soos gehaald? Kom eens even hier een keeltje, voordat je naar huis te gaat. Dan hou ik over de hassens en ik raspel over de straat. Toen ik laatst in mijn auto reed, toen reed er achter mij een BMW. Die toeten en die luchten en die wolden langs. Ik zeg, kalm man, ik krieg hoe langs. Kom eens even hier een keeltje, voordat je naar huis gaat. Dan hou ik over de hassens en ik raspel over de straat. Gemeentebestuur, dat is goed maf. Al de buurten die breken ze af. Als ik de burgemeester ooit zie staan, dan wordt er raps aan de kanten gaan. Kom eens even hier een keeltje, voordat hij naar huis gaat. Dan hou ik over de hassens en ik raspel over de straat. Ik zat laatstmiddags in de kroeg, toen een of andere lul die vroeg: heb je dat pilsje zelf betaald, of heb je een beetje soos gehaald? Kom eens even hier een keeltje, voordat hij naar huis te gaat. Dan hou ik over de hassens en ik raspel over de straat. En daar klappen we weer. Ik doe mijn auto aan de kant en ik fiets nou door het land. Ik werk niet meer commercieel en bedenk dus ook niet veel. Maar ik heb hoop en idealen, maar er alleen maar van te balen. Vervuiling doe ik niet meer aan met, ik sta alleen zuid met de pret. Godverdomme, waar doe ik het voor? Ik sloof in nu en het helpt geen fluit. Godverdomme, waar doe ik het voor? Ik sloof in nu, het mag geen donder u. De hele wereld geeft eraan en niks blijft meer bestaan. Ik vertel het iedereen, maar ze zeggen loop toch heen. Ze denken aan helemaal aan fatsoen en willen ergens iets aan doen.
We denken alleen aan fretten en neuken. We moesten de koppen op elkaar uitbeuken. Godverdomme, waar doe ik het voor? Ik sloof in u en het helpt geen zak. Godverdomme, waar doe ik het voor? Ik sloof in u, het mag geen donder u, ook even niet. Alleen maar poep. En de zee is een plastic soep. En gif dat niet meer kan. Zo giet de weerstand eraan. Die moet nog niet langer zoeken. Maar acuut de mouwen opstreupen. Wat geven wij onze kinderen met? Terwijl het eerst zo is maar net. Godverdomme, waar doe ik het voor? Ik sloof me nu. En het helpt geen zak. Godverdomme, waar doe ik het voor? En ook thuis. Ik sloof me nu. In heel Friesland. En geen donder u. Godverdomme, waar doe ik het voor? Ik sloof me nu. En mag geen donder u. Godverdomme. Er bestaat er ook zoiets als een Twentse hemel? Ik denk het niet meer, hè? Sorry, Twente, dat hij niet goed. Nee, Tukker, hè? Achterhoek. Ja, Achterhoek, ja. Tukkers ook, Nou ja, nog één nummer straks. Kom straks weer bij jullie terug, jongens. Hartstikke mooi, jullie kunnen even chillen. Ja, zeg jij dit maar weer. Achterhoek, hoe dwak het te zussen? Ja, dit is een beetje vloek in de kerk, hè? Ja, raar volk, jong. Ja, ze hebben gewoon. Ja, 6 nog een keer. Jullie is al je cd's zitten, maar jongen. Ja, ik ga een jonker mijn zaak. Ik nog een label met Atwa, jongens. Ja. En zo nou en dan breng ik wat Friese band uit. En deze band die kwam bij me en die zei, hey, wil je eens helpen om u te promoten? Ja. En daar ben ik nog al iets, 2 maanden ben ik ermee bezig, nog 6 maanden. Ja, kan ze mij de aankondiging van hun presentatie hier even horen? Ik maak het nog eens even live aan, maar ook eerst de wachtlijst hier. Black Boots en het album heet Chaos. Je had een beetje een EP'tje meer, denk ik, of net? Of het is net een full-length album? Nee, net full-length. Ik ken er wel een paar nummers bij. Maar het gaat meer om het idee, wie die jongens gaan nog wat uitbracht. Dat is vaak wel leuk natuurlijk voor bands. En Sievert Zingen, dat is een hele leuke jongen, dat is een leuke band, leuke vrouw erbij. En ik ga een protje cd's mijn om van de beziekers hier. Ik kan een gratis cd krijgen als ze willen. Nou, bij deze. Hartstikke mooi. Gradien. Breng me nog meer uit, want je zit natuurlijk ook wel in de metal. Ja, dat is hoofdzakelijk mijn business met het label dan. En wie had het laatste, dat is Admorum, hebben we het gebracht. Die jongens als hier gewoon voor. Ja, weer te Truiwiklin. Ja, nou daar ben we dus mee bezig. En die cd komt de 25 uit. Dan gaan ze de release party. Dus daar ben we nooit druk mee doen. Dokkum ook, hè? Ja, in Dokkum. Ik wil in Herberg of zo. Ja, net mij al. Ja. Goed, in ieder geval Dokkum. Admorum scrolt in agenda, want het is te gekke band. We zien ze hier live. Maar die presentatie komt dus nog. Ja, die komt over 2 weken. Ja. En nog verder releases? Ja, er zitten nog wel wat leuke dingen. Zit wat dingen in de pijplijn? Ja, zeker. En ik wil leuke Friese bands wel. Dus ik had er bijna elke week wel een band die even langskomt en een praatje maatje wil. Maar om dan de volgende stap te zetten, dus, dat is nogal wat. Ja, dat is... het is liefdeswerk, hè? Meestal wel. Doe net als de Hellbot Riek. Nee. Ik rijd nog steeds gewoon in een busje wat de helft van de bank is. Dus wat nou? Paniek? Nee, ik zag hier voor Old Nights voor erin, maar die maar daar nog in je nummer doen, hoop ik. Die man, de 160 jaar ervaren, die ben heel relaxed, ging die vertellen. Je mag even rustig, jongen. En pijper om doen. Ik zal eens even op, hè. Old Nights. Wij kunnen zo weer. Nog 1 nummer, kan dat? Ja, als jullie de rest ook kunnen, dan... Ja, nee, live show moet kunnen. Vind ik ook mooi. Het had wel wat, ja. De rest ook nog. Die man kan ik met zijn beiden nog wat. Ja, wil je die man nog 1 op? Ja, je zet er 1 op een gong. Oh my god, ja. Nou, een platenbus. Zo. Is er zelf ook maar spul of is het... Deze mensen wie de meer moeten vinden in Leeuwarden wel. Dus nee, hier ga ik echt de gekkere mensen die nog gekker ben als ik. Mag ik al een trade betalen of is het... Het is €4, helaas. Het is net hoor, maar wie huis. Nee, maar ja, dat bent jongeren hoe hobby's hier. En mijn inlevering van een fly kijk naar €1 kwijt. Dus eigenlijk is het maar draaien. Ja, maar goed. Nou, hartstikke mooi. Ik zal even naar de man van Old Nights. Dit past helemaal bij het programma. Ga lekker zitten. Drummer. Ze komen wel toch, of niet?
Ja, ik heb begrepen dat Jan Kolkman een sanitaire stopper vinden last. Ja, dat is de leeftijd, hè? Ja, dat weet ik niet, dat moet je aan hem vragen. De blaasjes worden wat kleiner. Hè? Ik weet niet of het blaziaal is. Het kan ook wel anaal werken. Vanavond Friese Palen, met andere woorden Friesland. Heel Nederland steeds door? Of hebben jullie bepaalde regio's waar je vaak te vinden bent? Nou, dit is voor ons heel ver weg. En we hebben zelfs wel eens een aanbieding gehad in Westkapelle en zo. Ja. En zit ik helemaal niet op no way. Zit ik helemaal niet op te wachten. Nee. De Grouten. De vriendelijke Grouten. De vriendelijke Grouten, ja. Ah, heerlijk jongens. Ja, daar is hij al. Hey. Ja, en bij koffie aan, maar dat kennen je. Dit is Noorderwiel Live. En dit past heel... Jullie kennen het programma denk ik niet, maar dit past heel goed bij de show. Hè? Was het goed? Ja, prima. Ben je het kwijt? Nee. Je stopt er ook gelijk weer wat in. Moest wat in, ja. Oh, die moet wat in. Oh. Ja. Nee, ik dacht, je moet wat kwijt ergens. Maar. Oraal was dat. Ja. Zo, nu door Volkhaal, dat is helemaal goed. Maar vanavond in de kroeg, dat wordt misschien wel te relaxed. Gehaktballetje erbij. Ja, dat uiteraard wel goed verzorgd. Ja, dus, ja nee, prima plek, kan ik jullie vertellen. Ja. Maar moeten we even wachten dat de mond leeg is of niet? Lijkt me wel beter. Ja. Wel. Wat een heerlijk leven zo, jongens. Een beetje toeren, een beetje ouwe hoeren. Een beetje de Achterhoek eruit hangen. Nou, ik maak het nog even naar de drummerta. Ja. Bevalt hij een beetje? We hebben net een nieuw drumstel gekregen van een sponsor. Oké. Ja. Is het wat? Nou, het klinkt een beetje dof, vind ik. Ja? Ja. Kunnen we dat veranderen? Hoe moeten we dat veranderen? Ja, dan moet je deze dempering eruit halen. Oké. Oh, dat mag er wel uit. Ja, en dan... verder gaat het. Ik gebruik vandaag alleen de hi-hat en de snare. Ik vond het lekker, hoor. Ja. Wat heb je een lol in het leven zo, hè? Ja, zeker. Ja. Hartstikke. Vanavond lekker. En word je er ook nog gereden dat je vanavond een biertje kan pakken na de afloop? Ja, Robert is een vaste chauffeur, dus helemaal dik in orde. Oh, en zondag wat chillen? Ja. Beetje Netflixen? Ook nog. Ja, mooi man. Ik kom wel de stad uitkomen. We hebben allemaal boze boeren hier in Friesland. Zal in de Achterhoek niet anders zijn. Maar die hebben de hele stad op slot gezet. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Ja. Ben je klaar? Ja. Mond leeg? Ja, dan kan ik gelijk beginnen. Wie weet het nummer? Wie weet de titel? Het is kloten hier. Ja, dat vinden wij ook. Ja. Laat je er in. Het is kloten hier, ja. Als ze eens wisten hoe mijn arme harten zeer doet. Als ze eens wisten hoe alleenig ik me voel. Als ze eens wisten sinds zij rondom met een drietkool. Als ze het wisten van de eeuw zelf een trut. Ik doe of ik niks in de gaten heb. Ik lach nog wel, maar dat is nep. Het het een smek, mijn gaat niet meer. En elke dag baal ik steeds meer. Het is kloten hier. Het is kloten hier. Ik voel me rot. En ik voel me rot. Als ik al langer zo moest leven, dan was ik binnen een jaar kapot. En nou jullie. Het is kloten hier. Het is kloten hier. En ik voel me rot. En ik voel me rot. Als ik al langer zo moest leven, dan was ik binnen een jaar kapot. Weet je nog dat we in de bermen moesten wezen? Weet je nog den trieste troosteloze stad? Weet je nog dat ik dacht, wat loop weer rond de benzo? Weet je nog goed weet hoe baalden van dat gat? Oh, aan die lefter pastend ongezond en overal ligt hondenstront. En op de heukel van de sloot, hij kan dat zo voor de hassen slaan. Het is kloten hier, het is kloten hier. En ik voel me rot, en ik voel me rot. Als ik nog langer de zomers leven, dan was ik binnen een jaar kapot. Jullie weer! Het is kloten hier, het is kloten hier. En ik voel me rot, en ik voel me rot. Als ik nog langer de zomers leven, dan was ik binnen een jaar kapot.
Heerlijk. Ik heb heren genoten van jullie. Prachtig mooi. Vanavond veel plezier in Frieske Pjeln. En tot de volgende keer wat mij betreft. Goed naar in de Achterhoek. Ja, jullie ook hè. Dankjewel jongens. Als ik jullie nou Fries leer, dan kunnen we ook een beetje Friese band voor jullie maken. Ja. Kom je hier lekker wonen. Ja, precies. Ja, om de 4 weken hier wat spelen. Onmiddellijk doen. Deal. Yo, all nice dames en heren. Jongen in Frieske Pjeln, Mark, Kel, Lies. Red Stinnen, maar daarheen, dat kist ik sinds van 27 oktober, want dit uur zit er al haast op. Ik wil toch nog even weer naar Tamme. Du hast het ook weer druk, dus is voortlopen, hè? Ja, ik moet nog naar de winkel daar, hè, want mijn vrouw moet weer ontwerpen, die zit er nog even. Dus. Zo werkt het weer. Uus Henke, ja. 27 oktober, platen en cd-bus. Voornamelijk platen of is het een beetje 50-50? Dus het is al platen. Is er nog vraag naar cd's dus? Ja, er is altijd nog vraag, ja zeker. Ja. En ik tapejes en merchandise. Het is echt, ik kan net zo raar opnemen wat is er. Ja, prachtig mooi. 27 oktober namens alle liefhebbers, want ik heb het om dames en heren, zaal en zo hier in Ljouwert. Entree is €4. Neem even zo'n flyer, kan maar even uitprinten. Ja, nou, whatever. En dan alweer de winkel haal je bij mij. Ja. En dan is het €1 Tana, zit op het vliert hier in Ljouwert. Dankjewel jongens, succes! Ontje jongen, doe ik. Dit weer de eerste uren van Noorderweer Live. Straks verder onder oren met Tangerine en nog volle meer. Maar eerst het nice. Voor elk die wat te sissen had, voor elk die wat zezen vol. Ik zal altijd zijn vrijheid van meningsuiting verdedigen. Discussies. Leuk trouwens met dat Fries. Een powercollege. Waarom zouden we het niet een keer anders doen? Of mijn muziek. Yes, I know when Jesus saved me. In de wekelijkse talkshow Iepen Up Live komt alles voorbij. Past die bij je of niet? Kom los, praat mij of hark je mij. Alle waanzies van 8 uur aan in Muziekcentrum Neushoorn in Ljouwert. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Du kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Het Provinciaal Landschap werkt dagelijks hard om de natuur nog mooier te maken. Daar profiteren niet alleen de planten en dieren van, maar wij ook. Kom daarom ook naar de Week van het Landschap, van 12 tot en met 27 oktober. Ruim 100 activiteiten door het hele land. Kijk op weekvanhetlandschap.nl. Natuur. Mooi dichtbij. Weer zo'n aanbieding waar je mond van open valt. Nu bij Kruidvat alle Colgate mondverzorging 1 + 1 gratis. Mensen die voor voordeel kiezen, die gaan natuurlijk naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. Kies nu voor de 100% elektrische Opel Ampera E. Met de E van eindeloos genieten. Wel 423 echte elektrische kilometers lang. Plus je profiteert 5 jaar lang van 4% bijtelling als je nog dit jaar gaat rijden. En dat kan, want de Opel Ampera E is direct leverbaar. Dus op naar de Opel dealer. Van lokker tot inloopkast en van strak in het pak tot fashionista. Ontwerp nu jouw droomkledingkast met 30% IKEA Family korting op alle complimentkastinrichting bij aankoop van een Pax kledingkast. Droom verder op IKEA.nl. Annie de Musical is terug en ze is sterker dan ooit. Met Willemijn Verkijk en Edwin Jonker. Beleef met jouw familie dit hartverwarmende verhaal in een theater bij jou in de buurt. Vanaf 5 november te zien. Boek nu op anniethemusical.nl. De R zit weer in de maand. Dat betekent herfst, storm, brekende takken en rammel de bammel. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus bereken jouw premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. EU-president Tusk noemt het dreigement van de Turkse president Erdogan om vluchtelingen naar West-Europa te sturen volledig misplaatst. Volgens Tusk kan dat leiden tot een nieuwe humanitaire ramp.
Erdogan dreigde gisteren op een partijbijeenkomst om vluchtelingen door te laten reizen naar Europa, als Europa de Turkse inval in Noord-Syrië blijft veroordelen als een bezettingsoperatie. Tusk zegt dat de EU nooit zal accepteren dat vluchtelingen als chantagemiddel worden gebruikt. In Uithoorn in Noord-Holland is een vrouw gearresteerd die een jihadistische appgroep zou hebben beheerd. De appgroep Greenbirds zit op het sociaal medianetwerk Telegram. In de app staan berichten van IS, beelden van een zelfmoordaanslag en instructies voor het maken van een bomgordel. De vrouw wordt verdacht van het aanzetten tot een terroristisch misdrijf, het verspreiden van opruiende jihadistische geschriften en deelname aan een terroristische organisatie. Tegen haar loopt al een strafzaak, omdat ze zich in 2015 in Syrië bij IS zou hebben aangesloten. De Brexit-onderhandelaars van Groot-Brittannië en de EU zeggen dat ze constructief met elkaar hebben overlegd. EU-onderhandelaar Barnier benadrukte wel dat er waakzaamheid, vastberadenheid en geduld nodig is. EU-topman Tusk zegt dat hij veelbelovende signalen heeft van de Ierse premier Varadkar. Na een ontmoeting met premier Johnson zei Varadkar gisteren dat hij meer hoop heeft gekregen op een Brexit-overeenkomst voor 31 oktober. In Manchester zijn 5 mensen gewond geraakt bij een steekpartij. Een man stak in een winkelcentrum met een mes in op winkelend publiek. De man van in de 40 is inmiddels gearresteerd. De antiterrorisme-eenheid van de Britse politie doet onderzoek. Het winkelcentrum in Manchester is ontruimd en het tramverkeer in de omgeving is stilgelegd. Het weer bewolkt, op veel plaatsen regen, vooral in het noordwesten. Veel wind, aan zee later kans op zware windstoten en het wordt 15 graden. Morgen regenachtig, maar minder wind en 13 tot 19 graden. Dit was het NOS Journaal. Asis, het tweede uur van Noorderwind Live. Onder andere met het volkduo Tangerine. Die spelen jongens net, maar eerst bij u in de studio. Die hebben een heel bijzonder noemerskreun. En intussen heb ik uitvierd van hun mem. En die mem is haast doof. En dit is weer het laatste wat ze hun muzikaal nog jaan wonen. Dit doen we. Asis, met nog volle meer muzikanten in de studio van Noorderwind Live. Graag tot dadelijk. Heb jij mijn lamp ergens gezien? Ja, die heb ik gerecycled. Hoe bedoel je? Die heb ik gerecycled. Nou, dat doet toch iedereen? Iedereen recycelt e-waste. Vind jouw inleverpunt op heelhollandrecycled.nl. Waar is de koelkast nou toch gebleven? Nu bij Kruidvat museumkaartjes voor maar €4,99. En kinderen tot en met 12 jaar betalen slechts €2,49. Kies zelf uit één van de ruim 60 musea. Je kijkt je ogen uit met... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Iedereen recycelt e-waste. En dat vieren we tijdens de Nationale Recycleweek van 14 tot 21 oktober. Vind jouw inleverpunt op heelhollandrecycled.nl. In de Gelderse streken beleef je de grootste avonturen. Bezoek de leukste kindermusea in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Of ontdek de meest spannende kastelen in Rivierenland. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Snijn in Bureau de Vries. Muziekvereniging Op Maat werkt het mooi aan klassiek in de kas. Van zo'n podium en saffele meesken en daar zitten. En nou, had ik me daarin verplaatst, dan denk ik, nou, dat was geweldig. 2 concerten troch klassiek school de muzici en de muzikanten uit Belsum. 800 meesken. Ja, dat ben ik. Oh jee, spannend. Ja. Uit €20 betalen. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Wauw, levensgrote safari-dieren van Lego Bricks. Je spot ze dit najaar bij Burgers Zoo in Arnhem. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Renault maakt het leven graag eenvoudig voor de veeleisende vakman. Bij aanschaf van een nieuwe Renault Trafiek ontvang je daarom een gratis upgrade naar automaat. Profiteer bovendien van 0% rente op de financiering, verlengde garantie en onderhoud vanaf slechts €153 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Maar Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind
En welkom bij het tweede uur alweer van Noorden Weer Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hebt het op achtergrond, er wordt nog even soundchecked. Hartstikke mooi. Ja, applaus! Ja. Goed, straks jerven ze helemaal en dan hebben we het over een van de liedfinalisten. Ja, daar vallen ook nog een paar aan. Maar in ieder geval hebben wij in alle programma's van Omroep Friesland onder andere deze elke dag een presentatie is maar. En straks is het Gerben Bootsma. We kennen hem al. Hij wil eens vaker spelen hier direct bij mij door en had een auto muzikant. Maar dan goed, dat zullen we aansesseren. Als ik de broeren Brinks, ze komen jong te spelen in Snits, als Tangerine natuurlijk. Maar eerst even naar een paar man achter de bar. Stel je even voor. Ik ben Wierbe. Niels. Arin. Robin. En ik ben Jan Gerrit. En je komt bij een prachtig mooie oldschool vernieuwde plaat binnen. Ja, vertel het zelf maar even. Hoe zit het? We hadden dus een plaat en binnenkant hadden we de release show. Ja. En de sum dus. Dit is de plaat. Ja. Welke band? All Over Again. Precies, dat mochten we even zeggen. Ik lees op internet een zware bevalling. Je bent er aardig lang mee bezig geweest? Ja, we zijn er gewoon helemaal bezig geweest. En dat ben een hier vol strijden. Dat had vol moeite gekost, ja. Wat kostte de meeste tijd? Het uitziekje van de noemers of het screwen van de noemers? Ik denk wel het screwen van de noemers, ja. Er zit wel volle werk in. Ja. Wat zei je? Van het proces het opnemen voornamelijk natuurlijk. Hè. Ja, dat had 8 maanden worden. 8 maanden. Maar we kan zelf dingen natuurlijk, hè, het opnemen. En, want ja, we konden wat meer experimenteren met de sound en zo dat we erop doen. En als we dat in de studio doen, dan gingen we nou prut in de reet zien, denk ik. Ja. Dus die teer hebben mooi nou. Een beetje overmodulatie, ook wel van. Maar dat is meer met metal achtergrond. Jongens, hoe heet hij ook? Weekend Cheaters. Weekend Cheaters. Weekend Cheaters. Mooi cliffhanger. Wat bedoelen deze heren daarbij? Ja, we krijgen straks standbeeld. Jongens, All Over Again. Leuke band. En hoor een tijdje spelen ze live in de studio trouwens. We houden ze even inplant. Maar goed, we praten er hier alleen over. Staat die al op internet trouwens? Er Spotify of zoiets? 12 singeltjes hebben online. Ja, pak je smartphone straks even en maar even wat jaren letten. Want ik weet net dat wij een plaat... Dolf, hebben wij een platenspeler erachter? Nee, ik geloof net. Nee. Dus dan mag het even via de smartphone straks even wat jaren. We mogen in ieder geval het reclamemeidje voor de presentatie. Spelen wij een tijdje in de rest met Jong, dames en heren. Ik zeg maar even. Spelen ze in Snits in een prachtige accommodatie. De Noorderkerk, zit ik hem bijvoorbeeld even bij. Het binnen de broeren die wel heel vaak de gast horen in Noorderwien live. Namelijk Tangerine, Arnoud en Sander Brinks. Ik moet altijd uitkijken met de kabels hier. Welkom, leuk jullie weer even te treffen. Hoe is het? Ja, gaat goed Willem. Ja, leuk om hier weer te zijn. Ja. Tijdje geleden. Alles goed erachter? Ja, kom er maar even bij. Ik ga er even bij komen staan, ja. Eerst maar even over vanavond, straks even over het nummer wat jullie gaan spelen. Maar wat voor show wordt het vanavond? We nemen onze band mee. Ja. En het is een theaterconcert. Veel muziek voornamelijk. En het gaat vertellen wat over ons. En wat leuk. Ja. Allemaal gebaseerd op jullie laatste album nog? Ja, grotendeels over ons laatste album. Het gaat over hoe Sander en ik de laatste jaren wat dingen mee hebben gemaakt. Waardoor we wat uit elkaar zijn gegroeid als tweelingbroers zijn. Dat waren wij nooit gewend natuurlijk in hoe we zijn opgegroeid. Ja. Dus daar gaat het over. Dus daar vertellen we wat over. En inderdaad, ons laatste album bevat veel liedjes die daarover gaan. Ja. Precies, ja, nou, jullie hebben het verhaal heel vaak gedaan. Ik heb jullie echt bij heel veel media gehoord. Nu even toch even in het kort, want altijd op 2 sporen. Nou, zo ken ik jullie er altijd dezelfde richting uit. En ineens gaan jullie een beetje 2 aparte levenden leiden, hè? Zo gevoelsmatig. Nou, in ieder geval 2 aparte levens wil ik het niet per se noemen, maar er gebeurden gewoon dingen. Zoals Sander, die is vader geworden, 2 jaar geleden alweer hoor. Ja. En de time flies. Time flies als een malle, dat is echt niet normaal. En ik ben 2 jaar geleden, liep mijn relatie stuk. En het was eigenlijk, weet je, dat gebeurt natuurlijk heel veel mensen. Alleen voor ons als tweelingbroers zijn, was het voor het eerst dat wij in zulke compleet verschillende emoties zaten. En toen zaten we nog eens midden in het schrijven van dat nieuwe album. Dus ja. Vaak inspiratie gehaald, niet alleen uit Nederland, maar ook in Amerika. Hoe zit dat tegenwoordig? Gaan jullie er weer naartoe of is dat eenmalig geweest? Onze laatste 2 platen hebben we in een Tucson. 2 zelfs? Ja, we hebben 2 platen. We hebben Tucson, Arizona opgenomen. Ja. Gewerkt daar met muzikanten en een fantastische tijd. En nu zijn we eigenlijk meer gewoon in Nederland bezig. Ja. Theatertour. Precies. Is het een lange tour? Lekker spelen. 20 shows tot december, dus super lekker. Ja. En daarna al plannen? Komt er een vervolg op? Nou, dit is een vervolg. In totaal hebben we zo'n 55 keer de theaters gedaan. Ja. En we zijn het nu de laatste van het jaar aan het doen. En dan volgend jaar gaan we ons weer focussen op wat nieuwe dingen.
En dan, daarop gaan we weer, denk ik, de theaters in. Maar ja, weet ik veel, dus dat duurt nog even. Ook niet alles vol plannen, hè? Nee, we zijn gewoon lekker aan het schrijven en geïnspireerd aan het raken. En dat is ook gewoon echt fijn. En daar nemen we de tijd voor. En volgend jaar gaan we wel spelen, hoor, daar niet van. Maar ik weet het nog niet precies. Vanavond met de band. Een grote band? Nee, het is Kleintje? Klein bandje. Maar een heel fijn bandje. We hebben 3 extra mensen mee. En ik bedoel, wij spelen natuurlijk ook zelf van alles. Dus het is een klein intiem concert wordt het, maar ook, ook wel bombastisch. Ja, van alles. Het wordt gezellig, het wordt ontroerend. Het wordt van alles. Alles, hartstikke mooi. Nou, zo kennen we jullie ook al jaren gelukkig. Het was voor mij even een ultiem kippenvel moment. Jullie optreden in De Wereld Draait Door. Daar hebben jullie een heel bijzonder nummer gepresenteerd voor jullie moeder. Die, begreep ik al heel lang, eigenlijk slechthorend is. Maar haar gehoor wat er niet beter op. En toen hebben jullie speciaal voor haar een nummer geschreven? Ja, de laatste tijd ging het echt veel slechter. En wij waren het altijd heel erg gewend dat zij slecht hoorde. Alleen onlangs werd het ons opeens heel erg duidelijk, omdat ze eigenlijk niet meer echt naar concerten van ons kan komen. Het is heel erg lastig voor haar. Het wordt steeds lastiger voor haar om onze muziek al op haar oren te horen. Dus dat vonden wij zo verdrietig dat het ons inspireerde om iets te schrijven voor haar. Ja. En dat is inderdaad een nieuw liedje geworden. Ja. Ja, prachtig liedje, ik zag het. Maar het was volgens mij ook de eerste keer dat ze het horen, geloof ik, hè? Ja, zeker. Tenminste, wat ze er dan van kan horen. Maar... Ja, wij wilden het voor haar bewaren eigenlijk tot de uitzending. Ja. Bijzonder, ook wel spannend lijkt mij. Ja, spannend. Het is voor ons natuurlijk ook wel heftig, weet je wel. Maar het was wel mooi om het daar te doen, ook voor haar. Ja. Hoe was het schrijven voor zoiets? Hoe vertaal je zoiets in een nummer? Ga je dan gewoon zitten met z'n tweeën? Nou ja, ik was met mijn moeder aan het appen en die vertelde hoe angstig ze eigenlijk was om doof te gaan worden. Ja, heeft het er heel zwaar mee? Ja, dat is natuurlijk super. Het is ook gewoon scary, want je hoort niks meer. Ja, ik vind dood een idee alleen al. Maar zij heeft natuurlijk haar hele leven al niet goed kunnen horen. Nee, maar dan nog... Ja, dan kom je op een punt dat je realiseert, het gaat echt gebeuren. Ja. En ik was met haar aan het appen, want we kunnen niet meer bellen. En daarna was ik zo verdrietig ervan. Ik voelde me zo rot dat ik Sander meteen heb gebeld. Ik zeg, we moeten nu gaan schrijven. Want dat werkt voor ons als liedjeschrijvers gewoon het best. Ja. Dat je als je in de emoties zit, dat je dan opschrijft, je gevoelens meteen opschrijft. En dat hebben we toen gedaan. Het liedje was 's avonds geschreven en de volgende dag zaten we ook in de studio om het op te nemen. Dus het was wel heftig, ja. En dan nog bewaren naar zo'n live-uitzending, dat lijkt me ook wel weer apart. Was je niet heel nieuwsgierig? Nou, dat gaat heel vaak met liedjes natuurlijk. Hè, dat je schrijft en dat ze een soort van bewaard blijven. Maar nee, natuurlijk was ze nieuwsgierig. Maar wij hebben haar natuurlijk niet heel ver van tevoren gevraagd of zij ook mee wilde doen. Gelukkig wilde ze het. Jullie gaan het hier nu spelen. Vanavond ook tijdens het concert? Ja, zeker. Ja. Zullen we het live doen? Veel meer. Ja, nee. Anders wordt het wel heel kort concert. Moeten we niet doen. Staan vanavond in Sneek. Maar goed om jullie weer eens even te zien. Ik zou zeggen, studio is volledig voor jullie. En natuurlijk met in gedachten jullie moeder. Ik hoop dat ze nog een tijdje iets mag luisteren. Maar ze heeft het gehoord. Live in Noorderwind, dames en heren. Tangerine! Appreciate what you did for me. So I just wanna tell you now, I'm lucky to have you around. And even if there is no sound, I will always be. Even though you're scared, I'll make you see. Before you can hear me say I love you anymore. And you can hear the water entering the shore. I want you to hear this song I wrote for you before the sound turns off. So I will always be there singing in your thoughts. The words you can recall, I will write them on the wall. I'll do anything at all just to see you smile. And
If you cannot hear my voice, I'll be a whisper in the void, telling you that I enjoy your company. Even though you're scared, I'll make you see. Before you can hear me say I love you anymore, and you can hear the water entering the shore. I want you to hear this song I wrote for you before the sound turns off. So I will always be there singing in your thoughts. I will always be there singing in your thoughts. Even if you close your eyes, even if it stays so silent, your eyes will seem much lighter. The world will look much brighter. That's why you hear me sing these words. That's why I let you listen to it, to let you know I'm with you, to let you know I care. Before you can hear me say I love you anymore, and you can hear the water entering the shore. I want you to hear this song I wrote for you before the sound turns off. So I will always be there singing in your thoughts. Before you can hear me say I love you anymore, and you can hear the water entering the shore. I want you to hear this song I wrote for you before the sound turns off. So I will always be there singing in your thoughts. I will always be there singing in your thoughts. Wauw. In Your Thoughts is de titel van dit nummer van Mem Ineke. Zet ik er maar even bij trouwens. Ja, kippenvel. Prachtig, dankjewel. Dank je Willem. Ja, je al even gevraagd. Vanavond dus Snake. Doorgaan tot het eind van het jaar. En dan ja, gewoon lekker doorgaan met toeren, opnemen. Precies wat je zegt. Schrijven. Ja, exactly. Ja. En in dat opzicht weer helemaal bij elkaar gekomen. Ook muzikaal. Gewoon, muziek brengt ons altijd weer samen. Ja, precies. Ja. Dat is echt een hele mooie band. Ja, Ja. En ik vind het wel heel bijzonder dat we erachter zijn gekomen dat door verschillende situaties je ook wat hebt aan elkaar. Ja. Dat vind ik ook wel. Opeens word je daar heel erg bewust van. Nou, er staat alles onder druk. Ja, zeker. En dan moet het maar weer blijken. Ja, precies. Heel mooi dat jullie er weer zijn waren, jongens. Het gaat inmiddels al jaren terug. De eerste keer hier bij de omroep kwamen. We're getting old. Maar nog steeds scherp, toch? Hartstikke mooi. Goed, dames en heren, ik weet niet, zijn er nog kaarten voor vanavond? Ja, het gaat wel hard, dus het zou leuk zijn als het vol zit. Dus er zijn nog wat mensen die erbij kunnen. Ja. Prachtige locatie, dames en heren. Noorderkerk, even op de site, onder andere daar in Snits. En dan kreeg een geweldig concert. Mij de band erbij van Tangerine. Natuurlijk mijn maatje, Jong dus, in Friesland. Dank je wel, tot de volgende keer. Dank je wel, Willem. Super. Ja, maar applaus. Straks, liedfinalist, ik zal even de klok. Jan Kobus, we best. Jan Kobus Seuninga. Die zal laatst eens even optreden, want die mailde me les en ik zei, want die zei, ik ben drokdwaarde mij een clip. Ja, en een lied had ik geschreven. Ja, door lied geschreven? Vaar mee op de Waddenzee. Ja, en moet ik dan zeggen Deun van Seun of is het Jan Kobus Seuninga project? Dit doen we onder mijn voorlijke alter ego Deun van Seun. Ja. Lees eens uit, hoe lang bestaat die al? Wat, Deun van Seun? Ja. Wat zullen we doen? Ja. 7, 8 jaar? 7, 8 jaar? Ja, dat is bij af en toe is er heel lang niet en af en toe is er weer. Ja. En dat had met creativiteit te maken of met oren drukte? Andere drukte en ja, het hangt een beetje vanaf welke nummers ik schrijf ook. Daar hangt een beetje vanaf. Straks gaan we nog live optreden met wat muzikanten hier en dan praten we er even over. Maar de clip, hij is klaar. Hij is klaar, want hij is elk jaar weer een opdracht. Vorig jaar hadden we China. Ja.
Voor derde Keesdag, dat is de dag na kerst. Sta ik altijd in Vredenburg, Utrecht. Dat is Kees van Hond, DJ. Heeft daar speciaal feestavond. Hij heeft elk jaar een thema. Vorig jaar was China, dus heb ik het China-lied geschreven. Ja. En nu was Kees naar zee. Wat speciaal bij een Connie? Oh, de clip? Nou, dan komt nou dus die clip. Hè? Vaar je mee op de Waddenzee? Denk ik. Is hij. Oké. Dank je. Tot zo. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. De Waddenzee gaat op en neer, schepen varen heen en weer. Soms is hij laag, soms is hij hoog, vertelt meneer de geoloog. Bij eb zie je bulten, soms bij vloed is het verzonken land. Hoe dat kan vertelt hij niet, dus blijf ik liever aan de kant. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Bij Moddergat zie ik over het Wad en dat is dan de overkant. Maar sta ik aan die overkant, is de overkant bij Moddergat. En loop ik dan over het Wad, dan worden beide voeten nat. Hoe dat kan, dat weet ik niet, dus blijf ik liever aan de rand. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Maar wil je mij echt mee hebben, dan moet Kees wel met me mee. We rolden samen van de dijk en ploeteren verder door het slijk. Dat voelt als vette diarree, maar dan de grote ommekeer. Es is erreicht, das Meer, we segelen auf dem Wattenmeer. Vaar je mee op de Waddenzee. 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 Deun van Zeun. En als er alleen de radio van hast, is gewoon een nummer. En als er beeld behast via radio, en nee, net radio, maar televisie of internet, maar ik even zo is, dan hier is de clip ik naar Sjen kennen. En als de verhelling even Sjen, of is het met Slaan, Jan Kobus zelf en Vrij, misschien intussen wel online op YouTube, weet ik veel. Goed, we beginnen naar de volgende gast. Gerben Bootsma, al vaker hier te gast. Hij doet mij al liet. Hartstikke al eens een keer erin, Gerben, denk ik, of net? Ja, 2 keer. Ja, of 3 keer zelfs misschien wel. Hoe is het? Ben je nog steeds in Den Haag? Ja, ik ben nog steeds in Den Haag. Al 20 jaar. Al 20 jaar? Ja, maar kom je heel vaak, hè? Ja, maar geen plan om hier weer heen? Of? Nou, altijd plan. Maar nou, we zien wanneer we door, maar ja. Hij is wel eens man uit Den Haag. Mijn naam is muzikant, maar ik geloof dit al in Friesen met ook, hè? Dit ben Balzet dus. Balzet? Ja, dit is eigenlijk mijn middelbare squallenband. Serieus? Ja. Wij vroegen mama kon spelen in Balzet, toen ik op middelbare school zat. Stel jezelf even voor. Ik ben Jeroen Bosma. Peter Fuselier. Ja, en Werner Drijsma. Nou, mooi dat je er bent, jongens. Liert. Gewoon bij Zenuwen, tekst. Nou, dit lijkt me wel leuk bij mij doen. Ja, ik ben Fries om Utens en ik heb altijd wat met Friesland. En ik vind het gewoon zo'n leuk proces om uit te doen, ik altijd. Dus ik denk, ik hier in Veske, hoe Fries om Utens, zeg maar. Dat Friesland groter is dan de provincie, want wij zitten maar een soort Fries in Den Haag. Ik zit in het bestuur van de Friese Keertvereniging in Den Haag, de Jerbarre. En wij keert zo'n soort, ik mijn oren Friesen. Malieveld of niet? Ja, bijna daarnaast. Ja, vlakbij. Ja. Achter mijn Durendam eigenlijk. Maar dus we hebben er is een hele Friese cultuur boeten Friesland. En dat wil ik nou eens in de Veske vangen, zeg maar. Nou, ik word wel jij. Dus, ja, dat is het. Verder als je het. Nou, maar hartstikke mooi, man. Gewoon Gerben Bootsma, maak er nog een orde. En de Jackals. Chill. Dat moet goed ook even naar vregen. Boots en de Jackals live in Noorderwien. Papara, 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 papara.
Dit is het beste loon van ieder, zou we te zongen. Dit is het beste loon van ieder, zou we het jongen. In alle wie het ziet van uw gruiden, daar slaan wij bopen. Maar al de sterren kniepen wij u in een hand. Het maakt het mij net meer zo uit. Ik rek het op en rek het uit. Ik zeg ik dat uw loon nog volle grutter is. Ik zeg ik dat het. Het rek het verder als je neem van mij on. Vier hoe deze grenzen in en boeten het loon. Het rek het verder als je uw zaad en uw lood maakt het ton. Het rek het verder als je vier maar het stief. Wij lip je oer de vrouw, maar mooi uw loon in uw lief. Het rek het verder als je, dus rekken je dat bij uw loon. De giet een soort hon in hon. Papara, papara, papara. Wij lezen keertsen oer de dik. Wij maatje zelfs echt wat muziek. Een Canadees die dreamt in het Fries. Ik wil maar zezen. Dus leeuw net dat het je bijbleef. Dan luidt om u te zeggen veel. Want echt dus loon is wel wat rommer. Het blijft maar geen. Ik zeg ik dat dus loon nog volle grutter is. Ik zeg ik dat het. Het rek het verder als je neem van mij on. Vier hoe deze grenzen in en boeten het loon. Het rek het verder als je uw zaad en uw lood maakt het ton. Het rek het verder als je vier maar het stief. We leef je oer de vrouw, maar mooi uw loon in uw lief. Het rek het verder als je, dus rekken je dat bij uw loon. Daar giet een soort hon in hon. Er giet een soort hon in hon. Het rek het verder als je neem van mij on. Vier hoe deze grenzen in en boeten het loon. Het rek het verder als je uw zaad en uw lood maakt het ton. Het rek het verder als je vier maar het stief. Wij lief je hoe de vrouw, maar mooi uw loon in uw lief. Het rek het verder als je, dus rekken je dat bij uw loon. Er giet een soort hon in hon. Papara, papara, papara. Er giet een soort hon in hon. Papara, papara, papara. Er giet een soort hon in hon. Dank u wel. Dan ben ik het even kwijt, want de Gerbe Boots, Boots en de... Boots en de Jackals. Ja, hartstikke mooi. Is dit een besteed iets of het speciaal voor Lied even bij elkaar? Speciaal voor Lied bij elkaar, maar we willen misschien nog een Friese band oprichten, dat we weten. Dus, nou, dan kom je meer maar weer. Ja, nou, hartstikke leuk. Ja, zonder graag van. Succes met Lied. Dankjewel. Ja, maar stemd worden nou, hoe zit het eigenlijk? Dit komt op de website van Lied en dan het publiek kent 2 acts naar de finale stemmen. Ja. Dus dat is op 15 november in de Neushoorn. Ja. Succes jongens, leuk om te winnen. Dank u wel. Goed, we gaan op naar het ijs. Top! Van Tilburg past keurig en fleurig. Klassieke rokken en hippe toppen. Van Tilburg past jouw stijl. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Weer
zo'n aanbieding waar je mond van open valt. Nu bij Kruidvat alle Colgate mondverzorging 1 + 1 gratis. Mensen die voor voordeel kiezen, die gaan natuurlijk naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bij Hyundai kijken we altijd vooruit. Dat maakt onze i10 zo geavanceerd. Vol slimme technologie die je verbonden en veilig houdt. Kom langs en rij weg in een Hyundai i10, inclusief SmartTech bonus, voor slechts €9.795. Kom verder, Hyundai. Je vindt ons bij Van Mossel Hyundai Leeuwarden. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jacob Senninga en zijn Deun van Seun zal straks hier optreden. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Titus Heijns. De provincie loekt de stikstofmaatregels in die eerder van de week naam binnen. Die maatregels betutten dat de ruimte die boeren hieren om stikstof te produceren en die ze net broeken die ruimte van haar aanname worden zo. Andere bedrijven die op het slot zitten, zullen daarmee helpen worden matten. Boeren binnen des aan lulkoer worden dat ze van een manmachtig naar Ljouwertgong binnen om te protesteren. Ze vierden actie bij het provinciehuis en wie in van doel krijgt zo lang te blijven ont de provincie de maatregel inloeken zo. Nou, dat protest had werken, want vlak na 2 kwam deputaire Kramer met dit boodschap. En we zullen maatregelen nimmer matten. En maatregelen nimmer matten, die zeer toch. Bij Jim, maar ik bij Oren. Maar zit ik erbij, we kunnen het alleen nog maar oplossen als we het mooi met elkaar oplossen. Vandaar dat wij het besluit genomen hebben om de beleidsregels in te loeken. Dank u wel. Wat dat besluit voor gevolgen hasil, dat is nog net correct duidelijk. Het centrum van Ljouwert, dat zit zo'n beetje op het slot vanwege alle trekkers dat de boeren maar naar de stad kwamen binnen. De politie was eerder van de middag om net maar de auto naar de stad te gaan vanwege de actie van de boeren. En busreizigers, zei het vervoersbedrijf Arriva, moeten rekken houden met vertraging, omdat de bussen echt last hebben van de boerenactie. Burgemeester en wethouders van de Frieske Marren willen een lening van op zijn meest €450.000 Jan voor het redden van Sibrandi's speelpark in Oudemadem. Dat park is zo'n 1 augustus dicht omdat de eigenaars er net verder mee wonen. Ondernemer Sjerp Jaarsma wil het verplaatsen naar zijn recreatieterrein de Hege Gezen, maar daar had er net genoeg geld voor. Hij zwaande met een inzamelactie. Burgemeester en wethouders van de Frieske Marren willen krijgt als Jaarsma het park graag behouden voor de regio en daarom stellen ze nou een lening beschikbaar. Een nieuwe vaarwij van Drachten naar Grauw, de polder de Hege Warren, komt weer in beeld. Dat zei de deputaire Fokkens. Een Ierlien zeggen deputaire steden zou route nog net zitten. Maar provinciale steden wonen dat er meer onderzoek naar dienen worden zo. Er lezen of jouw scenario's. Eén daarvan is om neer te veroorien, maar een oren is om de polder onder water te zetten. Dan komt er plak van een vaarwij. Maar in nieuwe veert zou er meer plak wezen voor grutte binnenveertskippen. Er zitten wel zo'n boerenbedrijven in de polder, die zoenen dan uitkocht worden matten. Het waar dan. De lucht is bruin, draait geregeld. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad of 16. Morgen ekkerijn, dan wordt het 15 graden. S'nachts is het wat droeger en kan de zinnen direct bij komen. Het wordt warm voor de tijd van 10 s'nachts, een jongetje of 20 graden. Inspiratie en handige tips van Intun vindst op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindst sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Alsjeblieft, uw auto is weer tip-top in orde. Ik kies voor vertrouwd onderhoud van Autovakmeester. Voor alle merken, altijd in de buurt. Kijk maar eens op autovakmeester.nl. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issy-paris-excel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Kom lekker eten en ontspannen in de Gelderse streken. Geniet van sfeervolle smaakevents en streekproducten op de Veluwe. Of van de culinaire arrangementen bij een van de toprestaurants in de Achterhoek. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl.
Renault maakt het leven graag eenvoudig voor de veel eisende vakman. Bij aanschaf van een nieuwe Renault Trafiek ontvang je daarom een gratis upgrade naar automaat. Profiteer bovendien van 0% rente op de financiering, verlengde garantie en onderhoud vanaf slechts €153 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Weekendje culinair genieten? Laat je verwennen bij restaurant Huisje James. Midden in de bossen van een uniek stukje Veluwe. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. En welkom bij het Noorderwiel Live. Jawel, ik zit even te zien. We hebben de microfoons, we hebben de camera's. Radio, televisie en internet op alle mogelijke manieren ben we te volgen. Wolf geen boeren in de stad. Wij gaan gewoon een feestje vieren hier. Nou, die houden hun zin kregen leuk. Dus wat dat betreft is Dirk het feest misschien wel gered. Wij gaan in ieder geval terug met het muzikale feestje. Als ze praten we weinig met de band All Over Again. Die hebben in kwarten een echte LP-presentatie. Wil ik nog even wat jaren van het album. En straks het laatste hoor ik 6 maar vast even uit Utrecht van Pieker. Een geweldige zanger. Geweldige muzikanten eromheen en de Crooked. Maar goed, eerst nee. Jan Koper-Seuninga, we hebben de clip en het noem maar al even draait. Deun van Seun. Ja, klopt. Stel even voor met de meesten die het mijn naam haast. Rechts van mij voor de kijker, links Sjoukje Bloem. Dag Sjoukje, hoi. Dag, hoi. En links, rechts, boven. Links voor de kijker, rechts voor de kijker, links voor ons. Ja, en dan rechts weer voor de radio, maar dan is het gewoon wel links, rechts. Ja, stereo, ik weet het. Je kent hem toch wel? Julian Dijkstra. Ja, ik vind dat wel leuk. Mensen even Julian Dijkstra. Ja, Julian. Natuurlijk ken ik Julian, maar ik vind het gewoon leuk dat je hem er binnen. Welkom. De banjo-koning van Friesland schijnt het te zijn. Goed. Ja, mooi. Had je vraag? Ja. Deun van Seun, is dat altijd in deze bezetting? Nee, eigenlijk nooit. Vertel. Deun van Seun is meestal met drum, sousaphone en dan banjo, gitaar en zang. Ja. Maar goed. Ja, nu dit. Ja. En dan moeten we het even nu Helly, want we gaan even de clip draaien, maar we nog even hoe praten. Ja. De Waadzee. Ja, wat wil je daarover weten? Nou, hoe best dat ze bij kan. Nou, ik kreeg een mailtje op. Ze snijden me eerst Tieters, kom maar even. Dan ben we met opnames bezig. We horen niet maar een soort opname. Ja, je suffelt door de provincie op die fiets. Ik denk, nee, klopt. En ik mocht je wel even metlopen. En dat ik absoluut mee kan. Ja. Nou, ik hoor helaas niet. Nee, oké. Nee. Maar een echte project dus. Ja, nou ja, project. Ja. Het is een liedje, toch? Ja. En dat hoort bij de derde Keesdag, waar we het net over hadden. Ja, maar ze hebben reclame. Ja, in principe hoeft dat niet elk jaar uitverkocht. Ja. In Vredenburg dus, maar het is op zich, er zijn nu nog genoeg kaarten te krijgen. Ja. En de clip die gaat, volgende week online. Dat doe ik ook vreemd. Waar hier een echte primeur hier. Hij zit nog net op YouTube of wat? Nee, thuis had ik hem wel zien al hoor. Maar dat is mooi. De rest was dit de primeur. Ja. Wie goed kunt. Goed, en dit Zeldskip, maar we dit weer onder Deun van Seun of is dit weer Oors? Is dit Jan Koper-Seuninga? Nou ja, ik probeer het een beetje helder voor de harker en de jongen. Nou, Seuninga gaat een deuntje spelen. Ja. Ik heb dat duidelijkheid dan? Nee. Maar dit is geen Deun van Seun, dit toch? Dit is de akoestische versie van Deun van Seun. Maar Jan Koper-Seuninga speelt wel met. Ja? Goed. Julian, hoe is het? Ja, best. Snap je het nog? Ja. Ik ben nog op de hoogte van alles. Ja. Ik heb mijn hele leven, en dat vind ik geweldig, al die prachtige interviews met Jan Kobus. Maar we komen er best wel uit. Ja, precies. En Julian is ook voor de looks, hè? Ja. Hoe lang speel je dan mee, hè? Nou ja, sinds Deun van Seun. Dus ik denk, hij zijn net 7, 8 jaar. Dus dat zou ongeveer wel kloppen dan. En waar hast u verder nog druk te meidje, hoor? Ik ben van alles aan het doen. Ja, maar toen bent je een muzikant ook die vrij, hoe is het? Nou ja, dit en dit en dit en dit. Ja, ik doe heel veel. Ja. Echt heel veel. En Jan Kobus nummer 1 natuurlijk. Ja. Prioriteit boven alles. Ja, Jan Kobus. Dus als hij belt, dan u vraagt, wij draaien. En waar ben je verder mee bezig? Ik zit veel nu momenteel met coverbandjes en veel aan het lesgeven. Oké, ik nog. Ja, cultuureducatie. Wauw. Dus, ja. Dus cultureel ondernemer. Cultureel ondernemer. Ja, zo hoor dat. Ja. Wat zeg? Een onvoldoende. Allemaal. En Jan Kobus is echt in prioriteit nummer 1? Ja, zeker. Ja. Ja, ik even checken. Ja, zeker. En als je horen prioriteit, of is Jan Kobus gewoon het enige? Ja, nummer 1. Ja, dat is natuurlijk een woord. Ja, nee, ik wil geen winnen. Zullen we eerst even spelen? Ik ben nou nog niet dood. Dus. Nee, dat zit op 10 t-shirt. Goed. Zo met... Zal 2 nummers doen, achter elkaar? Nee, kom maar even tussendoor. Oh, leuk. Ik vind dit te gezellig. Dan houden we daar rekening met. Ja. We beginnen met Holder de Bolder. We hebben een koe op zolder. Bliksem. En Deun van Seun of Jan Kobus? Maakt die nog aankondiging?
De Duin van Zeuning. Ja, misschien. Live in Onnewin! 1, 2, 3, 4. La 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 la. Je weet in deze dagen niet wat kan gebeuren morgen. En daarom moeten we hamsteren en voor de toekomst zorgen. Dus gingen we naar Purmerend, eens naar de veemarkt toe. En kochten voor een prikkie tweedehands een eigen koe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een grote vieslinde koe, aboe, aboe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een bonte koe, een hamsterkoe, aboe, aboe, aboe. Die koe is rein en zindelijk, geen onvertogen spatje. Ze wordt geregeld uitgelaten op het duivenplatje. Ze slaapt s'nachts op een triple weekendse canapé. De kattenbak op nachtkastplankje, dat is voor de sanité. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een grote vieslinde koe, aboe, aboe, aboe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een bonte koe, een hamsterkoe, aboe, aboe, aboe. Ze wordt op tijd gestofzuigd en gezeemd als voor de motten. En dan gaat ze in het zonnetje door deinen en ravotten. We voeren haar spinazieslaatjes met de kolenschop. En al die oude hoeden van mijn zuster vreet ze op. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een grote vieslinde koe, aboe, aboe, aboe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een bonte koe, een hamsterkoe, aboe, aboe, aboe. Wanneer er melk moet wezen, klimmen wij langs 7 trappen. Naar onze cafetaria en gaan een pintje tappen. We hebben melk in overvloed, maar weten niet helaas aan welke knop je trekken moet voor boter of voor kaas. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een grote vieslinde koe, aboe, aboe, aboe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een bonte koe, een hamsterkoe, aboe, aboe, aboe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een grote vieslinde koe, aboe, aboe, aboe. Holder de wolder, we hebben een koe op zolder. Een bonte koe, een hamsterkoe, aboe, aboe, aboe. Ging dat weer goed, hè? Dat ging weer fantastisch. Dat ging mooi. Ik vond het hartstikke leuk. En er komt daar nog een nummer van Deun van Zeuninga. Een beetje... Ja, zo zou je het ook kunnen noemen, ja. Als Zeuninga gaat zien Deun, ja. Goed. En clip uit, ik lees iets over platenmaatschappij, dus dat zien we nog in de business. Platenmaatschappij wil dat Vaai mee op de Waddenzee wel uitbrengen, ja. Oké. Wat leuk, man. Ja, dat dacht ik. Landelijk? Landelijk, ja. Oké. Wat wil een feestnummer worden? Het is een feestnummer. Ja, maar wordt het feestcircuit wel in? Maar dan moet het radiocircuit nog snappen. Maar ja. Dat is dreger als ooit. Kijk, die helaas... Ja, dat weet ik. Vertel mij niks over. De Wien is helaas niet zo. Ja, je mij alles. Maar goed. Nee, maar het leuk, man. Er is dus echt een label die zei, hey, daar geven we echt mee aan de slag dus. Ja. Nou, je zet verstuur naar alle radio's en verder afwachten. Hè? Ja, waar weet. Ja. Misschien toch nog een goed pensioen, wie weet. Ja. Nou, dan ben het mooi al. Ja, dat is waar. Mooi boet nu. Ja, nou. Terpdwarpje. Ja. Ja, mooi hoor. Ja. Heb jij de informatie? Nee. Even naar, we komen straks wel bij de muziek wonen. Ben ik dichter? Ja. Ben je mee bezig? Komen er dan dingen, ben je met concrete zaken bezig? In september is een boek uitgekomen met stadsdichters van Nederland en Vlaanderen. Daar staan ook 2 gedichten van mij in. Okay. Nee, en ik kreeg regelmatig opdrachten. Ik ben nou streekdichter van Wat is Friesland? Daarom. Dus ik moet eind oktober weer een aanleveren. En, dat is net eind aan een gebeurtenis bijvoorbeeld, maar meer om de tijd?
Ik krijg vaak een onderwerp aangereikt. Alleen voor deze mocht ik zelf... het moet iets met de gemeente te maken hebben. Ja. Goed. Oh, maar kinderen toch? Het moet wel leuk zijn. Als smokkelen. Ik heb in de stijgers. Ik moet hem nog even mooi maken, maar ja. Is dat het werkje, schreeuwen van gedichten? Het varieert. Ik heb er nou, dit wordt de 4e, maar de 3e heb ik erg lang op zweet, maar was misschien wel de beste. En daar heb ik wel echt even voor op moeten zweten. Ja. Even goed nadenken. Ja, precies. Is het een scrapper? Ik bedoel, schreeuwt iets en dan weer bijstellen? Of maar het in één keer toch... Er verdwijnt heel veel. Ja, eerst veel te veel informatie. En dan langzaam wordt het kleiner. Ja. Hoe verhoudt zich dat muziek? Ik bedoel, dat is altijd wel mijn noemen, zo'n schreeuwen. Is dat een beetje hetzelfde procedure? Of is dat heel weer oors in die beleving dan? Nou, ik schreef de nummers altijd. Ik zat met die gitaar te pinnen en had een paar zinnen. Ik niet eentje. Ja, precies. Maar tegenwoordig heb ik zelfs wel heb eerst een tekst of gedicht geschreven en die zet ik later op muziek. Dus het is een beetje draait. Ja, grappig toch? Ja. Hoe dat er dus blijkbaar verhoren. Maar het weekend nog? Hartstikke drukte? Ja. Morgen zit ik bij mij Douwe. Ja, om de groeten. Ja, zou ik doen. Douwe de groeten. Ja, mooi programma trouwens, denk ik, bij de Omroep. Dus dat is mooi. En wat gist Douwe vertellen? Met Douwe ga ik het over mijn carrière van, laten we zeggen, van mijn punktiet tot nu de variatie in mijn carrière. 30, 24 hier? Nou, volgend jaar is het 40 jaar. 40 jaar? Dat ik voor het eerst optreden had. Ongelooflijk. Ja. Feest hier. Is er nog wat omheen organiseren? Ik zit eraan te denken. Ja. Maar Safir is nog... Ik wel even langs. Ja. Nou, dan ben je hier altijd welkom, dat wist. Oké, nou dan kom ik elke week. Nog een nummer? Ja, best. Welke? Vaar je mee op de Waddenzee? Kom je bekend voor? Ja. Nou, zing maar met dan. Ja, nou goed. Direct bij het programma, dames en heren, waarin hier en hoe hetzelfde nummer spelen wordt, maar de ene van clip. We hebben de studio de versie, maar dit is de akoestische versie. Ja. Nou, studio. Ga je gang. Vaar je mee op de Waddenzee. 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 De Waddenzee gaat op en neer, schepen varen heen en weer. Soms is hij laag, soms is hij hoog. Vertelt meneer de geoloog. Bij Epsie, Bultensand, bij Vloed is het verzonken land. Hoe dat kan, het weet ik niet. Dus blijf ik liever aan de kant. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Bij morgen gaat ziek over het wat en dat is dan de overkant. Maar sta ik aan die overkant, is de overkant bij morgen gaat. En loop ik dan over het wat, dan worden bij de voeten nat. Hoe dat kan, dat weet ik niet, dus blijf ik liever aan de rand. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Vaar je mee op de Waddenzee. Maar wil je mij echt mee hebben, dan moet Kees wel met me mee. We rollen samen van de dijk en ploeteren verder door het slijk. Dat voelt als vette diarree, maar dan de grote ommerkeer. Es is de reis, dat is meer, we segelen auf dem Wattenmeer. Vaar je mee op de Waddenzee. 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 Nou, ik kan net zeggen, wij het net pluggen, Jan Kobus. Keurig, hoor, ja. Ze hebben nog een keer ervan. Ja, leuk. Dave zijn vaar mee op de Waddenzee Oerorlwijk. Die clip is toch, die hebben wij draait gekregen. Waarom had je nog net online dan? Nou, ik gun ook een pleziertje. Ja.
Die mag online zetten? Ja, volgende week gaat hij online. Oké. Ja. Wissel wanneer precies? Of? Midden volgende week. Hartstikke mooi, man. Goed, Julian, dank je wel voor je komst. Maar we verder nog wat bespreken nog? Ja, ken wel. Ja, waar wordt het over? Nou, dat vreekt hij. Nou. Is er nog iets wat de wereld weten mag? Nog niet. Nee? Nee, nog niet. Komt je gauw weg? Nou ja, best. Ja, nee, ik kan niet graag. Ik vind het leuk. Ja, doen we dat. Goed, jongen. Nou, weer de clip in ieder geval. En ik wens je hem alvast mooie kriesdagen. Dank je wel. Oké. Morgen bij Douwe Heerlijk. Welke uur is het trouwens bij Douwe? Tussen 11 en 12. Oh, dat hoeft er net heel betiet hoor. Nee, dat scheelt weer. Hè? Hartstikke mooi, man. Leuk om te winnen. Tot de volgende keer. Wat hè? Ik ga er betrekt doorheen. Oké. En je bent nog niet dood, dit op het t-shirt. Nee, nog niet. Nee, klopt. Dank u. Oké. Mooi. Jan Koper-Sunninga. Hou hem in de gaten. Hij is vrij actief op Facebook trouwens. En Deun van Seun en al die prachtige projecten. En echt nog dichttrek, nog maakt mooie gedichten. Goed. De Crooked kan staan is de band straks die optreden zal ombouwen. Ja, zo werkt dat hier bij deze live show. Pak ik weer even het album. We krijgen hier bij de band All Over Again. Die ben intussen met z'n allen achter de bar zitten hier. Nou, we gaan ze alleen voorstellen. Jongens, ik roep er gewoon even bij. Vriend Wieke hier het hok vol vrouwen. En nou zit ik tussen Nou, je bent geen puber meer, hoor. Nee. Hij de puber leeft niet horen net. Ik hoop het al. Ja. Is het frontaal kwapje uitgegroeid of niet? Ja. Oh, mooi. Goed zo. Jongens, prachtig. Waarom peers? Prachtige kleur trouwens. De hij moet uittocht. Ja, het is eigenlijk gewoon... Ja, waarom heb je ook peers? Ja, waarom? Waar je daarop kwam? Het shows jij wel dat het een mooi geheel ervan wordt. Hè? Ja, we hebben verkozen om het te mixen met de zwarte restanten die ze dan in de machine in. Dus dat ben die vegen, zeg maar. Ja, we vonden dat een heel mooi geheel zo. Dus... Ja, nee, ik vind het prachtig, jongens. Ik probeer mee wat te prikkelen. Want hoeveel hem er van perselitten? Eerst 150 hebben we die. Net de bord voor. Nee, want je dat ken je mooi. Deep Grooves, even promoten. Ja, nee, maar dit komt jullie uit Ljouwt, denk ik, of niet? Ja, Deep Grooves uit Ljouwt. Ze zitten sinds 2020 van mij. Voor mij had dit small drok, maar maar de planning was dus 4 vooruit wezen bij dat soort mannen. Nee? Ja, 12 weken van mij van de verjaardag. Of val me nog daar? Ja, dat voelt op zich maar, ja. Maar het had uiteindelijk... ja, hoe lang? Waar hebben we dat niet, jongens? Ik denk begin september hebben we de heen weg. Ja, sorry? Hebben we materiaal uitzagen wat we mooi vonden. Ja, en zo'n maat hebben we bijvoorbeeld die in plaats van glons. Dat soort dingen. En toen hebben we onze artwork, noemen ze opgestuurd. En zij week nog zo weer de eerste testpersing klaar. En ik meteen goed. Nou, ja, hey, gelukkig. Ja, Dero Sprutsen trouwens, jongen, even hoe de artwork. Waar had dat maken? Het is eigenlijk een persoon die net, die wil net echt bekendheid hebben. Maar de voorletter begint met een W. Nou, dat ben ik net. Hij staat wel achter op een plaat, dus automation. Ja. Ik lees hem net voor. Nee, dan wil ik het feestje net bederven. Maar goed, maar het ziet er prachtig uit, jongens. Je hebt een soort opdracht, jongen, of dit werk wat er al lei, hoe is dat niet? Nou, we hebben een stuk tekst troffen naar die man daar en we hebben zijn van get in gang. Doordat wat mij het maat wel in de ruimte wezen. Zijn naam maat erop staan en de titel van het album Weekend Cheaters, dat maat er ook op staan. Ja. En toen hebben we dit dus gekregen. Ja, prachtig. Het lijkt wel een soort een computergame, bij wijze van spreken, zo'n graphic. Dat op een soort achtbaan, die rieten mij zo'n auto eigenlijk. Dus een soort karker riet dan in een gevaarlijke bek van een monster. Met 12 achter erop. Nou ja, dat is wel een beetje... Nee, je mag gewoon die plaatkeep in oorzaken op internet zien. Maar wat is dit? Is het drank, jongen? Dat is drank, dat is rum. Oh, rum? Ja. Ben je maar rum drinkende band of niet? Nou, eigenlijk komt het van Dreadlock B en dat komen we terug in uw nummers. Ja, okay. Dus al je liedse stukjes erin. Je ruikt is dit Leo Lippy, uw grootste fan. Oh, wat leuk, man. Hé, jongens, hij mooie verkering, of niet? Nee. Kijk, we doen de verkeerde vregen. Ja, krijg de verkeerde. Maar want Weekend Cheaters dacht ik even van, nou, die had verkering en die gaan met band en dan een busje en hoe is het wel? Wat valt er nou een pijnlijke stilte? Nee, zeker niet. Slaat die titel dan op? Nou ja, wat denkt Willem wel? Nee, ik ben de interviewer. Nou, eigenlijk is het een beetje van, wie wil eigenlijk dat iedereen zijn eigen betekenis voor een keer aan. Dus, zo. Ja. Nee, hè? Nee. Jongens, de muziek. We draaien straks even voor Spotify en wat om duidelijk te maken. En hoe iets ben meer ik live. Collega Erik Enema zit trouwens de plaat de hele week nog draaien in zijn programma Casa Enema. Jongensbuus hier op de radio. Hoe zou je met zelf beschrijven willen qua muziek? Welke hok mee we in pleetsen? Nou, we ben geïnspireerd door de grunge scene. Ja. Echt een Nirvana en Pearl Jam en zo. Dus daar valt het ook wel binnen. Soundgarden. Dat is mijn favoriete bandje.
Oké. Ja, als win je me net leven. En ik de Stone Rock. Oké. Dat komt echt steeds meer op. Dus sound kan me verwacht zien. Ben je belangrijk ziek geweest om een eigen sound te vinden? Want ik bedoel, ik kan wel zeggen, dat vind je mooi. Maar om dat te vertalen in je eigen nummers. Nou ja, in de eerste 2 jaar van de carrière winnen we eigenlijk nog een paar softies. Ze beginnen wel al jij. Ja, ze beginnen wel ja. Per covers, wat zachtere nummers. En nou hebben we in dit laatste jaar, 2018, 2019, hebben we echt onze sound voelen. En dat kennen je hem jaar op deze plaat. Dus als je hem nieuwsgierig binnen, keep je deze plaat 18 oktober in het Badhuis de Westerheen. Zo. Maar straks nog een keer reclame voor mij. Wie gelid even een stuk jaren tot het Nijs. En Nijs komen we nog even een keer bij in Brom. Want dan 10 locaties en dan gaan we het er nog heel kort even door. All over again in ieder geval. Plaat is haast uit. Weekend Cheaters dat meest thuis helemaal invullen. Wel even een stuk jaren zien van de singles. Die zit op Spotify? Ja, dat is een van de singles en in de Revolt wordt voor je hem draait. Hartstikke mooi. Straks meer over All Over Again. Live in Noorderwien. De smelste stegen van Ljouwert. Op de heeste wegen van de Snitsermar. Op het drukste kruispunt van Drachten. Hij docht het altijd. En overal. Hij is sterk, hij is robuust, hij is onvermoeibaar. Oerenlang. En deze week kiest hem winnen. Hier bij Omroep Friesland. De stoere bouwradio. Doch mij on uw nagelnaaie radioquiz Friesland Boppen. En maak je kans op deze radio. Wat winnen we al? Mat Harkje. Deze week. Omroep Friesland. De R zit weer in de maand. Dat betekent herfst, regen, beslagen ruiten en rinkel de kinkel. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus bereken jouw premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van. Als TN'er, typische Nederlander, regel ik mijn geldzaken het liefst persoonlijk. Maar ja, tegenwoordig praat ik vaker met computers dan met mensen. Dat is bij jullie wel anders, hè, Stem van SNS? Ik heb uw vraag niet begrepen. Wat is dit nou? Grapje. Bij SNS krijg je gewoon persoonlijk antwoord. De Consumentenbond heeft ons niet voor niets uitgeroepen tot de bank met de beste klantenservice. Gefeliciteerd! Persoonlijk antwoord op al je vragen over geld. Heel normaal. SNS. Weer zo'n aanbieding waar je mond van open valt. Nu bij Kruidvat alle Colgate mondverzorging 1 + 1 gratis. Mensen die voor voordeel kiezen, die gaan natuurlijk naar Kruidvat.
verrassend, altijd voordelig. Bij Hyundai rijden we altijd voorop. Neem de Tucson en de Tucson N-Line. Een SUV met karakter die een sportieve uitstraling combineert met slimme technologie. Profiteer nu van €5.000 SmartTech bonus en rijd de Tucson al vanaf €27.995. Kom verder, Hyundai. Steeds meer Nederlanders vragen zich al lang niet meer af of ze iets voor het klimaat kunnen doen, maar wat ze kunnen doen. Zo heeft Henk zijn vloer geïsoleerd. Pakt Janine zo vaak mogelijk de fiets. Verspilt Thalia minder voedsel. Rijdt Pieter in een elektrische auto. En heeft Mustafa, net als bijna 800.000 andere Nederlanders, zonnepanelen op zijn dak. Iedereen doet wat. Soms veel, soms weinig, maar wel altijd wat. Kijk wat jij voor het klimaat kan doen op iedereendoetwat.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Brexit-onderhandelaar Barnier heeft toestemming van de 27 EU-lidstaten om te praten met de Britse onderhandelaar over een Brexit-deal. Dat melden bronnen aan persbureau Reuters. Barnier zou toestemming krijgen omdat er een tunnel met een heel zwak licht aan het einde is. Eerder vandaag werd al duidelijk dat de Brexit-onderhandelaars van de EU en het Verenigd Koninkrijk een constructief overleg hadden gehad. EU-onderhandelaar Barnier benadrukte wel dat er geduld nodig is. Het verkeer in Leeuwarden heeft veel last van een boerenprotest. Tussen de 100 en 200 boeren zijn met hun trekkers de stad ingereden. Het verkeer staat niet volledig vast, maar de politie adviseert mensen om de auto te laten staan. De boeren staan bij het provinciehuis. Ook is een groot aantal van hen naar binnen gegaan. Ze zijn boos over de stikstofmaatregelen die de provincie deze week bekend maakte. De boeren willen blijven tot de maatregelen zijn ingetrokken, meldt Omroep Friesland. In Manchester zijn 5 mensen gewond geraakt bij een steekpartij. Een man stak in een winkelcentrum met een mes in op winkelend publiek. De man van in de 40 is inmiddels gearresteerd. De antiterrorisme-eenheid van de politie doet onderzoek. Het winkelcentrum in Manchester is ontruimd en het tramverkeer in de omgeving is stilgelegd. Het aantal sollicitanten naar de burgemeesterspost in Heerlen is te klein om een goede keuze te maken. De Limburgse gouverneur Theo Bovens gaat daarom de vacature opnieuw openstellen. De mensen die al gesolliciteerd hebben, hoeven dat niet opnieuw te doen. Ze worden meegenomen naar de volgende ronde. De provincie Limburg hoopt nu dat de nieuwe burgemeester voor volgend jaar zomer kan beginnen in Heerlen. Het weer bewolkt en op veel plaatsen regen, vooral in het noordwesten. Er staat veel wind, aan zee later kans op zware windstoten en het is 15 graden. Morgen regenachtig, maar minder wind en 13 tot 19 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is het laatste uur alweer van Noorderwien Live op deze vrijdag met Van Piekeren en de band The Crooked. En dit alles nog volle meer. Nee, het reclameblokje. Dan ben we erbij met Noorderwien Live. Lekker een weekendje weg of nog even genieten van de zon? Ga zorgeloos op reis met een doorlopende reisverzekering van de Friesland. Het hele jaar goed verzekerd, vanaf €1,75 per maand. Regel je reisverzekering makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van A-Vogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. A-Vogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. Heb je een zorgverzekering bij de Friesland? Dan krijg je 10% korting op je reisverzekering. Ga zorgeloos op reis en regel het makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Ans miste haar kleinzoon. Maar ze zit in een rolstoel, dus kon er niet heen. Dacht ze. Want met de zonnebloemauto lukte het wel. Die stond te huur en haar buurman wilde rijden. Je had dat koppie van haar kleinzoon moeten zien. Kunnen gaan waar je wilt als je in een rolstoel zit? Huur de zonnebloemauto. Al vanaf €40 per dag. Reserveer hem op zonnebloem.nl. Je kunt niet meer lopen, je wordt 's nachts wakker van de pijn. Pijnstillers helpen op een bepaald moment ook niet meer. Toen ben ik bij DC Kliniek gekomen. Heel ontspannen.
Het resultaat, dat was heel snel, een paar dagen al. En dan ben je er vanaf. Ik ben eigenlijk pijnvrij. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten voor bijvoorbeeld pijnbehandeling zonder lange wachtlijsten. Kijk op dcklinieken.nl. Op zoek naar ontspanning door valeriaan of hulp bij sneller in slaap vallen door melatonine? Nu bij Trekpleister, alles van Sleeps en Valdisper. 1 + 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Renault maakt het leven graag eenvoudig voor de veeleisende vakman. Bij aanschaf van een nieuwe Renault Trafiek ontvang je daarom een gratis upgrade naar automaat. Profiteer bovendien van 0% rente op de financiering, verlengde garantie en onderhoud vanaf slechts €153 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En leuk dat je erbij bent. Ik het laatste oerweg van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Bij geweldige gasten, ja, kijk je me nou al voorspellen. En Regina, wat bist nou een dwaan? Oh, die man die hier toe vangrail. Hij zei, die zit elke week te jongen, maar ik zie ze nooit. Nee. Nou, ik zei, je zit in huizen. Die zit in de studio. Oh, nee. Mensen wiesmeidje dat hier in een aparte studio ook, vreten mikje. Ja, Reinoud die zit in een apart kamertje, opsluiten natuurlijk, hè, want als dan komt hij hier om de hoek de hele tijd van... Dus ja. Ja, maar een beetje inbinnen, nou. Maar het was net echt interessant, nou. Dus, Vind je dat nog wel eens wat interessant? Ja. Lekkere mikjes, hè? Van Piekerens in de huis, hè? Ja, dat is geweldig. Ja. Dan wil ik even sissen. Oh. Want daar ben ik hun tier dankbaar voor. Want we hingen op 2 november, Nacht van de Doden. Ja. Gaat het al je nog steeds terug? Oh, dat mag toch nog regelen? Nou, ik hier ze vregen. Ja. En daar is Jaap zijn. En dat vind ik gewoon fantastisch. Ja, dat is toch fantastisch? Ja, dat vind ik super. Ja. Geweldig duo trouwens. Hè? Ja. De dood is in één keer niet meer zo erg met Van Pieker in de buurt. Best leuk. Ja, daar kom ik op terug. Ja. Gaat nergens over. Daar kom ik op terug. We gaan all over again. Ik nog in de studio, dus we waren nog even aan praten. En gewoon schaamteloos reclamemeidje voor de plaatpresentatie. Zo hartstikke is een cd-presentatie, maar het is een album. En ik ga naar de band, ik stiekem toch wel een Liesbietje fan van Wurden Benny Tusken. De Crookeds. Leuk dat we er binnen, jongens. Welkom. Ja, superleuk joh. Leuk. Hoe zit het nou? Je bent 2 broers en die kom je te persen, maar je waai hem daar nog of niet? Nee, het is Steenwijk onderhand. Steenwijk? Ja, nog steeds inderdaad. Ja, toch wel? Ja. Beetje blijven hangen daar? Ja, blijkbaar. En hoe ben je hem ooit begonnen als band? Ja, via D-Drive, Leeuwarden, hebben we hier op school gezeten. Ja, dat is een beetje de basis. Hè? Dat is eigenlijk waar het ontstaan is inderdaad. Met Gerrit-Jan, de bassist, en Frank. Die hebben elkaar leren kennen en zodoende. 2016 alweer, dus ja. Zijn er plannen? Er zijn plannen, zeker. De plannen zijn, we zijn bezig met een EP. Okay. Februari komt die uit. Eerste single komt volgende maand al uit. Okay. Dus houd het vooral in de gaten. Ja, lekker man. Gaan we straks even praten. Ik wil eerst even wat jaren. Lekkere band, de Crookeds. Welk nummer ga je beginnen? Tell Me The Truth. Oké, live in Noorderwien! What's happening here? This ain't what it used to be. Who can I trust to tell I'm having doubts about this? You always told me everything will be alright, but by the looks of this, there's something very wrong. Tell me the truth, you
something very wrong. Tell me the truth, you're running away. You're making me feel like I'm always wrong. Please someone tell me this thing will be alright. You'll never know what's really playing in that night. I feel like it's changing, there will be a bloody fight. I wish it was different, the world's burning up. Ah, lekker. Niels Frank en Erik Bremer en Gert-Jan Tjulkenen. Maar ik dacht dat het om 2 broers gaat. Maar hoe zit het nou met die achternamen allemaal? Ja, dit zijn inderdaad 2 broers. Dat zijn Frank en Erik. Ja? En ik ben geen familie. Ook. Je bent een neefje of zo? Nee, helemaal niks. Helemaal niks? Nee. Gewoon toeval? Puur toeval. Ja, ik zit te denken, hoe zit het nou eigenlijk? Weet je wat te hard of niet? Ja, nou, soms wel wat vervelend. Ja? Het is de leeftijd, hoor. Het is te doen. Ja, maar tof dat jullie zijn, jongen. Ah, ik ben een beetje melig vandaag, dat geeft niks. Het komt door de boeren en het stikstof. Ja, dat geeft alles. Tot straks. We gaan meer noemers van hun jaren. Hi, beide trouwens. Meneer Fransen en meneer Van Piekeren, ze neem ik zijn tussen maar even. Kom al een hele tijd hier bij u in de studio. En elke keer zie ik het weer een beetje groeien. En dat vind ik zo ontzettend leuk, Jan Van Piekeren. Leuk dat je er bent. Welkom. Ja, geweldig hè. Gaat maar goed hè? Ja, het is ongelooflijk. Joh. Als we oud genoeg worden, dan gaan we het gewoon redden. Maar ja, je had het net over de dood. Ja, dat is waar. Nee, maar dat doen we er af en toe bij. Het is de hele tijd core business geweest, maar nu doen we het af en toe nog. Side project. Ja, precies. Ja. Johan, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn, Willem. Jongens, jullie zijn altijd welkom. Ja, maar hoe lang kennen jullie elkaar eigenlijk al? Nou, wat zal het zijn? Ja, levenslang. 19, Zonder voorarrest. Ja, jaar of 16. Jeetje, man. Ja. Hoe zijn jullie elkaar getroffen? Ja, ik was al een beetje aan het eerste dingen aan het proberen. En toen heeft Jo, die kwam ons tegen in Averechts in Utrecht. Waar ze trouwens nog steeds op dinsdagavond hebben ze nog steeds jams. Ja. En het is in 2001 ingestapt in Overlast. Dat was toen de popband. En toen zijn we in 2009 ermee gekapt. En een soort van, het wordt tijd om een klein beetje leeftijdsgenoten op te zoeken. In een iets kleinere setting. En die stem van jou, hè? Ja. Ook al van jongs af aan, of niet? Nou, toen ik 12 Heb je daar dan echt wel wat aan moeten werken? Nou, toen ik 12 was, toen zaten de Wieners en knapen er al niet meer in. Nee, toch niet, hè? Het is een familietrekje, zeg. Ja, laatst vroeg ook iemand aan mij van, zou je je poliepen niet weg laten halen? En toen gaf ik als antwoord, ja, ik ben zo bang dat als ik ze weghaal, dat iedereen denkt dat ik uit Volendam kom. Moeten we niet hebben. Nee. Ben je echt een geboren en getogen Utrechtenaar? Hoe noem je dat? Nou, ik ben ingetogen. Oh, ingetogen? Ja. Nee, Zijn je stromer? Ja, ik ben vanaf mijn 12e in IJsselstein gewoond. En jawel, het is de enige, zoals Bluff ook zegt, de enige stad die ik ken. Ja. Hoe geldt het voor jou eigenlijk? Ja, ik ben ras-Utrechter. Je bent Echt Utrecht. Helemaal, ja. Net als Henk Westbroek, hoor. Ja, die ken ik ook. Daar heb ik ook nog mee gewerkt bij de VARA. Hou maar op. Die anekdotes vertel ik nog wel eens. Goed. Mooi, hè? Goed, jongens. Ja, straks het hele verhaal in. Maar ik hoor je bij Q-Music, ik hoor je bij op Radio 1, bij Frits Peets. Dat gaat hartstikke goed eigenlijk. We eindigen met de grote... Met de grote hit? Met de grote doorbraak. Ja. Maar we beginnen, want het is heel leuk. Nogmaals, we zitten al 20 jaar. Eigenlijk doen we alleen maar scheiding en crematies. Ja. En we hebben nu, mijn dochter is getrouwd. En daar had ik een liedje voor gemaakt voor het altaar. Ja. En ging ook over de dood? Maar je zal het niet geloven. We zijn al 3 of 4 keer staan we gewoon bij plechtigheden te zingen. Ja, serieus? Ja, het is echt heel anders dan dat er een kist achter je staat. Dus ja, toch wel, hè? Apart, heel apart. Ja. Hoe heet het? Ze gaan het echt doen. Van Piekeren, live in Noorderwien.
het echt doen. Iedereen mag het weten, getuigen genoeg. Het contract ligt al klaar. Ze gaan het echt doen, overtuigd zeker weten. Vandaag wint het geloof in een mooi leven in elkaar. Ze gaan het echt doen, de bubbels staan koud. De bruidsnacht geregeld, vandaag wordt getrouwd. Vandaag is die dag om nooit te vergeten. Net als bij Jezus, alles ervoor en erna. Het is dat ene kleine woordje, waardoor de eeuwigheid ontwaakt. 2 letters tonnen zwaar, dat 2 levens lichter maakt. Dat ene kleine woordje, dat 2 paden naar één weg verlegt. Dat ene kleine woordje, dat meer dan 100.000 woorden zegt. 2 magische letters, als 2 mensen het menen. Elkaar recht in de ziel kijkt, tot iedere twijfel is verdwenen. In overvloed en tegenspoed ook blij zijn met de helft. Heel dicht bij elkaar, maar nog dichter bij jezelf. Het is dat ene kleine woordje, waardoor de eeuwigheid ontwaakt. 2 letters tonnen zwaar, dat 2 levens lichter maakt. Dat ene kleine woordje, dat 2 paden naar één weg verlegt. Dat ene kleine woordje, dat meer dan 100.000 woorden zegt. Dankjewel. Kijk, daarom nodigen jullie graag uit. Prachtig mooie liedjes. En straks gaan we hem ook horen, maar dan een lekker feestnummer. Ja. Zoals leven, hè? Ja, inderdaad. Ja, we zijn al 25 jaar bezig. We staan wel op het punt van doorbreken, daar weet jij ook alles van. Ja, bij Ziggo Dome, alles lont nu. Ja, bijna, hè. Bijna. Televisiering. Ja, we moeten nog steeds overal zelf munten halen, maar verder zijn we overal hard. It's coming. It's coming. Nee, maar nogmaals, we hebben een heel mooi album gemaakt en hebben best een hoop aandacht voor gekregen, maar niet gedaan wat we ervan hoopten natuurlijk. En dus we hadden 1 zo'n liedje nodig waar we alle pleinen van de Tros een beetje mee kunnen bestormen. Want ja, als je Nederlandstalig zingt, dan zit je al gauw in die hoek. Ja. Dus we dachten, het wordt tijd dat we die hoek een beetje opzoeken. En, maar goed, dan heb je een liedje nodig met niet te veel inhoud. Nee. En dus we hebben een liedje gemaakt. Nergens over gaat. Daar gaan we straks over praten. Ja, en we gaan straks ook uit. Luister jongens, mooi, prachtig u naar binnen. Ik ga nog even achter de bardel. De heren van All Over Again zitten hier nog steeds, jongens. Ja, dit is de Noorderwind. Crooked, Aasjeswer. Dan hebben we Van Piekeren met Lietse Veskes. Dat komt alweer goed. Maar met wie kan je nog spelen vandaag? Ja, Snijn. Ja, toch nog al? Ja, Helden van Jerre. Ja, waar? In Iduna, Drachten. Iduna. Hoe let met je? Het zie je vervjouwen. Ja. Mooi. Goed. En meidje even reclame voor je LP-presentatie, dames en heren. Absoluut. Ja. Dat geven we aan. Ja. Nou goed, wanneer? Hoe werd? Nou, zal ik wat vertellen? Ja, we kennen je. Ja, nou ja. Ik nog een. Hij is ergens. En binnenkort. 18 oktober in het Badhuis in de Westreen. In de Westreen. De LP-party. Ja. Het is een feestje, dus we willen de zaal vol gaan natuurlijk. Ja. Voor de mensen die voor de door willen lezen achter worden. Ik heb een mooi beetje indrinken. En jongens, hè? Ja, jongens. Ja, nee, maar dat is de Maas al lijst. Ja, dat is maar ook wel mijn tentje. Nee, we hadden 2 bands in totaal. Met USB, maten van Flashbang en Captain Disco. Ja. Sorry. Maar hun nemen weg mij. Ja. Want wie doe je nou door een album tourken? Oké. Nee, Amsterdam ga je maar, hè? Amsterdam. Die kennen jongens? Jazeker. Ja. Zeker. Ja, dat weet ik net. Nee, ja, die kan wat zeer goed. Mooi. Duitsland geven nog een Ljout, Mukkers, te gek, man. dat soort dingen. Ja. Maar in ieder geval... Badhuis, Westreen? 18e, dat is 18 oktober? Ja, en dan geven we
dan is er uit. Ik heb hem daarna die ik hem keepje. Onthorst het even, 18 oktober, mag die mel. In Badhuis. Zij horen soundcheck. Ja. Even een patatje en dan rammen met die hand. En dan ben ik erbij. Het wel leuk. Goed, dankjewel. Ja, ik ben gek op vinyl. Die is van Erik Enema, collega Kaas Enema, want die keer de plaat ik echt helemaal draaien. En ik, we hier al een datum lukt toch? Van Noorderwind of net? Ja, die zit er al tussen. Waar zit, ik ben hem even kwijt. Wist u het? Nee, Volgens mij is het ergens in november. Ergens in november? 29 november. Ik ben eigenlijk commandel, ja. All over again. Ik klim nog een keer. Weekend Cheaters. Ik ben een hele ideale schoonzoon, ja. Meidje in Zwaringen. En net hier had verkering. Nee, denk nee, ik begin er net weer over. Man, dank u wel. Tot de volgende keer. Tot ergens in november. Hier, goed. Ik weer even naar de Crooked. Straks meer van Piekeren trouwens. Straks ook nog Friggin in de Riggen Festival. Dat is mooi. Dat is van 12 uur tot jongens let, kan ik je vertellen. En er komen allemaal te gekke gitaarbands. Lekker sleazy, zit ik dan maar even. En ik vind elke tak meer mee. Waar is mijn de wegspelen hier? Ik zal even in mijn lobby. Helemaal goed, super. Ja, dat zou te gek zijn. Ik lust nog wel een nummertje. Nou, gaan we doen. Hoe heet het? Deze is Too Far, dit is een primeurtje van een nieuwe EP. Oké, live in Noorderwind, de Crooked! Please look at me. You got me on my knees. I got nowhere to go. I'll never be free. I know what you want. I'm afraid it's too late to say sorry, but now I know. I think I took a little step too far. I think I went too far. Too far. I want to go back to a place I know, but I don't know where to go. I went too far, too far. If you could show me the way to go, oh please just let me know. I got my head straight. I found my way. This is no mistake. I'm perfectly fine. I know what you want. I'm afraid it's too late to say so. But now I know. I think I took a little step too far. I think I went too far. Too far. I want to go back to a place I know, but I don't know where to go. I went too far, too far. If you could show me the way to go, oh please just let me know. Too far, too far. I want to go back to a place I know, but I don't know where to go. I went too far, too far. If you could show me the way to go, oh please just let me know. I went too far, too far. I want to go back to a place I know.
Goeie night, straks spelen ze nog even terug hier in de studio. The Crooked begint met een C en de middelste is een K. Kist het zeker op ziek op Facebook. En het zou wel aardig passen, vind ik zelf. Misschien is het wat van Takkem hier, het festival er is van Friggin' in the Riggin. Peter Frans is hier intussen binnengekomen met een special guest from England. Ja. Wie heb je meegenomen, Peter? Mike Spencer. Okay. One of my best friends. Nice to meet you. Good to have you on the show. How are you doing? I'm doing okay. I'm just a bit tired from the trip. Okay. It's such a long trip. I mean, it's the last time we're going to be, in the union now. Everything is going to be changed. Yeah. Hey, I want to stay. I want to be. Stay here? Yeah, I'll stay here. Be European. Where are you living in England? In South London. South London. Where all the stabbings are now. Everybody's getting stabbed. That's a bad neighborhood, isn't it? Yeah, bad, very bad. Yeah. Happy to have you here in Leeuwarden voor morgen, hè? Friggin' in the Riggin. Gaat hij muzikaal nog wat doen? Mike gaat zeker wat doen. Die gaat tussen de bands door verzorgt hij de muziek met zijn show. En om 12 uur, als de Hunekop uitgespeeld is, dan gaat hij de afterparty nog verzorgen. Dus. DJ dus? Als DJ, ja. Maar hij heeft veel gespeeld, hè? Hij heeft zelf veel gespeeld. Frontman van de Cannibals. Ja. En now you wake up. Now I wake up. I only know one word in Dutch. It's godverdamme, and that's it. When I come to stamp at the airport, he says, "Do you speak Dutch?" I said, "Yeah, one word." I said, "Godverdamme." He said, "Okay." Nou, we hadden net hier in het eerste uur hadden we een band uit de Achterhoek en die begon al op zijn Achterhoek te vloeken. Dus het is. Ik mag straks de telefoontjes doen hier. Dat komt wel goed. Morgen dus. Maar oké, met de band. Morgen gaat hij DJ doen. Straks gaan we uitgebreid nog even praten over het festival. Morgen is het vanaf 12 uur. Sinds ik hem er even bij tot jongens let. Dus 12 uur. Maar onder andere de Phantom for de Hoenekap. Maar ik heb een heel soort andere bands. Dus Friggin' in the Riggin' in Schaaf City Theater. Of is het weer gewoon Schalen Schaaf tegenwoordig? Het heet Schalen. Ja, het is weer gewoon Schalen Schaaf. Ja, gewoon lekker simpel houden. Hè? Ja. Praten er straks over. Straks van Piekeren, de Crooked en het festival dus. Maar eerst het Nice. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. De Ultimate Editions van de Seat Leon. Daar zit echt alles in. Full LED koplampen, een digitale cockpit en keyless entry go. Het enige wat er nog niet in zit, dat ben jij. Maar met een voordeel tot wel €7.000 zal dat vast niet lang meer duren. Use it or lose it. Kijk nu op seat.nl. Weer zo'n aanbieding waar je mond van open valt. Nu bij Kruidvat alle Colgate mondverzorging 1 + 1 gratis. Mensen die voor voordeel kiezen, die gaan natuurlijk naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. De Ultimate Editions van de Seat Leon. Daar zit echt alles in. En met een voordeel tot wel €7.000 stap jij nu ook in. Kijk nu op seat.nl. Van lokker tot inloopkast en van strak in het pak tot fashionista. Ontwerp nu jouw droomkledingkast met 30% IKEA Family korting op alle complimentkastinrichting bij aankoop van een Pax kledingkast. Droom verder op IKEA.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Aas verder bij Van Piekeren. Het festival natuurlijk morgen hier in Leeuwarden, Friggin' in the Riggin. En natuurlijk nog de Crooked. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Tiete Seijers. De politie had een 34-jarige basisschoolendocent en korfbalcoach uit Bolzert aanhouden om een zedendelict. Nevens de Telegraaf werd de man verdacht van het in bezit hebben van benneporno en vanwege ontucht met een minderjarige. Hij heeft een eigen bedrijf dat bennefeestjes organiseert. De man is die aanhouden en joert voorlaat bij de rechtercommissaris en de politie is dwaande met het onderzoek. De provincie loekt de stikstofmaatregels in die jedder van de week naam binnen. Die maatregels betutten dat de ruimte die boeren hier om stikstof te produceren en die ze net broeken van haar aannaam worden zoenen. Andere bedrijven die op slot zitten zoenen daarmee helpen worden matten. Boeren binnen er zo lulkoe worden dat ze van een man machtig naar Ljouwert gong binnen om te protesteren. Ze vierden actie bij het provinciehuis en wie van doel krijgt zo lang te blijven om de provincie de maatregel inloeken zoen. Dat protest had werken, want jedder van de middag kwam deputaire Kramer maar dit boodschap. En we zullen maatregelen nimmer matten. En maatregelen nimmer matten, die zeer toch bij Jim, maar ik bij Oren. Maar
zit ik erbij. We kunnen het alleen nog maar oplossen als we het mooi met elkaar oplossen. Vandaar dat wij het besluit genomen hebben om de beleidsregels in te loeken. Dank u wel. Ja, gejuich, want dit wie wat de boeren jaren wonen. Een van de wutvierders van de boeren, dat is Nienke Koopmans, wie voor kwaad VVD-steertelid, maar sinds uit die partij stapt vanwege het stikstofbeleid van het kabinet en zelfstandig vierdergang. En zij is uit te schroeven over het succes van de protestactie. Ik ben echt overweldigd. Vanmorgen om 11:00 begon dit er al in en dat we dit varken kregen. Mij al die boeren, mij al die, ik weet dat je het zien, saffele jonge boeren die hier gewoon letterlijk in overal maar de klaai aan lezend staan. Dat is gewoon echt, ja, dat is echt fenomenaal. En Kramer die bleef maar van stikstof verkleden. Dat lossen we wel op. Daar ben alweer, daar ben we mee bezig. Dat komt wel klaar. Maar hij had de druk field. Ze had zien laten van jongens, dit weer de grens. En dan breek je wat. En dat viel fantastisch. Ja, dus kon boeren weer naar Hoesta en dan maakten ze maar die trekkers weer om. En dat betekent dat er op dit stuit op de N381 de dik van Drachten richting Appelskeer 3 kilometer stilstaand verkeer zit bij Wierwoord. Terug trekkers die het weer op Hoes gaan. En de ontwikkelingen volgen elkaar gauw op, want intussen gaat die stap van de provincie een groep boeren nog net vier genoeg. Zij wil nog meer van deputaire Kramer en daarom ben die weer omgang naar het provinciehuis. Verslagjouwer Wendy Kennedy, die is echt dwaande maar dit boerenprotest van Jood. Wat wil die boeren, Wendy? Eigenlijk is net al je fjordingen. Zo ben ik gewoon nog bleu. Dus er zit nog vol met trekkers. Ze willen eigenlijk graag dat ze willen wie is eigenlijk. Toch? Of net? Volle zwarte blik, want ik zie maar ja, dat is iets van in de stiek net zeg. Hey, want waarom zie je hier al je nog? We moeten een zwarte blik hebben. Minister Schout met vorige week ook al in taagsessies. Hier wordt het al ook al van tafel. En we willen het alleen goed zwarte blik hebben, dat we geen bewijsteken hebben. Ja, nou is er correct een wutvierder nog net aan mij een soort van passenbericht. We beginnen nog even te lezen. Is dit bewijs genoeg? Ja, het officiële bewijs, maar zijn handtekening, dat komt er direct al om, maar nou komt er vast even niet lezen wat erin staat. Die zien hier nou nog heel iets netjes. Nee, we wachten op het officiële document van Kramer en dan kunnen we netjes beginnen. En wat als hij dat net doet? Nou, ik ga wel vanuit dat hij dat doet, want van mij houdt hem nou wel een oortje wit, ik hem zo niet schatten kan. En als hij dat net doet? Nou ja, dan ben we heel snel weer om en dat geldt ook voor de komende tijd. We gaan samen naast je touw zetten van de morgen jongen hoe dat heb ik dit betaald en ik heb het en jij wilt zien heel Friesland die weet het. Dus dat ben je samen weer. Echt als een ooie trekker die zit en een papiertje erop. Ja, dat je samen zijn appje dat is verstuurd en dan ben 2 minuten met heel Friesland weet het. Dank u wel. We maken hier dus nog even wachtje op Kramer, want ze vielen het nog heel iets net te vier nog. Dat is helder. Nou, wij horen dat in de gaten hoe het verder gaat er op het provinciehuis. Een groep boeren is daar dus nog. Oren bin onderwijs een Hoesta en dat waren het weer voor oponthoud hier en daar in de provincie voor het verkeer onder oren dus op die N381 in de omkritten van Wierwoord. Burgemeester en wethouders van de Frieske Marren die willen een lening van op zijn meest €450.000 Jan voor het redden van Sibrandis speelpark in Oude Maddem. Het park is zo'n 1 augustus dicht, omdat eigenaars er net verder mee wonen. Ondernemer Sjerp Jaarsma die wil het verplaatsen naar zijn recreatieterrein de Hege Gerzen. Maar daar had er nog net genoeg geld voor. Hij wilde aan de mijn inzamelactie. Burgemeester en wethouders van de Frieske Marren willen correct als Jaarsma het park graag behouden voor de regio. Daarom was ze een lening beschikbaar stellen, zodat onder andere de inboel van Sibrandis oernaam worden kan. Het waar dan. De loft is beroemd, ruim geregeld. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad of 16. Morgen dan hebben we ruim, het wordt 15 graden. Snij dan is het wat droger en kunnen de zinnen er echt bij komen. En het wordt warm voor de tijd van het hier, een jongetje of 20 graden. Lekker een weekendje weg of nog even genieten van de zon? Ga zorgeloos op reis met een doorlopende reisverzekering van de Friesland. Het hele jaar goed verzekerd, vanaf €1,75 per maand. Regel je reisverzekering makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Als TN'er, typische Nederlander, regel ik mijn geldzaken het liefst persoonlijk. Maar ja, tegenwoordig praat ik vaker met computers dan met mensen. Dat is bij jullie wel anders, hè, stem van SNS? Ik heb uw vraag niet begrepen. Wat is dit nou? Grapje. Bij SNS krijg je gewoon persoonlijk antwoord. De Consumentenbond heeft ons niet voor niets uitgeroepen tot de bank met de beste klantenservice. Gefeliciteerd! Persoonlijk antwoord op al je vragen over geld. Heel normaal. SNS.
Heb je een zorgverzekering bij de Friesland? Dan krijg je 10% korting op je reisverzekering. Ga zorgeloos op reis en regel het makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Het Provinciaal Landschap werkt dagelijks hard om de natuur nog mooier te maken. Daar profiteren niet alleen de planten en dieren van, maar wij ook. Kom daarom ook naar de Week van het Landschap, van 12 tot en met 27 oktober. Ruim 100 activiteiten door het hele land. Kijk op weekvanhetlandschap.nl. Natuur. Mooi dichtbij. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Renault maakt het leven graag eenvoudig voor de veeleisende vakman. Bij aanschaf van een nieuwe Renault Trafiek ontvang je daarom een gratis upgrade naar automaat. Profiteer bovendien van 0% rente op de financiering, verlengde garantie en onderhoud vanaf slechts €153 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Annie de Musical is terug en ze is sterker dan ooit. Met Willemijn Verkijk en Edwin Jonker. Beleef met jouw familie dit hartverwarmende verhaal in een theater bij jou in de buurt. Vanaf 5 november te zien. Boek nu op anniethemusical.nl. Omroep Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste Jaloero van Noorderwindelaars live. Met de Crooked straks hier live in de studio van Piekeren. Maar toch ik nog even achter de bar. Want Peter Frans, even over morgen morgen. Zaterdag 12 oktober, de tweede editie intussen alweer van Friggin in the Riggin Festival. Maar welk idee had je dit hier aan geprogrammeerd? Want het bent ook een behoorlijk hurde gitaarbands, hè? Ja, nou valt op zich wel mee. Ik heb toch wat naar afwisseling gezocht. Het is op zich wel allemaal vrij hard. Ik heb onder andere de Phantom 4, Surf Sound. Om toch even wat rust tussen de herrie. En eigenlijk wel grappig. Wij hadden de Phantom 4 als hoofdact. Alleen vorige week, of 2 weken geleden, belden ze me op en zegt... ik zie op jullie lijst dat de Hoenekop speelt. Dat zijn toch wel de lokale helden hier. En die hebben toch wel wat bekendheid. En is het niet beter dat zij als laatste spelen? Dus ja, helemaal grappig, hè? Ja. Gebeurt net zo vaak, ja. Yeah. You agree with everything? Yeah. You're gonna do a show tomorrow? No, I'm gonna just play music in between the shows. DJ show? DJ show, yeah. And what kind of music you gonna play? What? Trash. Slayer? Garage. Rock and roll. Slayer? Huh? Slayer? No. You're a bad DJ. So no, if you don't like it, don't come. Goed zo. I like that. Goed zo. Morgen, Saleskap. Ik kom straks nog bij je waarom. Friggin in the Riggin. Heer van Piekeren. De doorbraak. Ja, mooi. Maar jullie krijgen wel steeds meer aandacht, ook landelijk. Dat is toch fantastisch? Ja, ik vind het terecht, hoor. Ja, het is echt grappig, maar toch ook dat liedje wat we straks gaan doen. Je hebt gewoon toch een soort rare hit. Een paar van die 3 minuten nodig, waardoor je zoiets ook iets meer aandacht krijgt op de rest. Ja. En het geweldig dat Frits Spits natuurlijk een soort... ik hoorde jullie in de taalstatus, prachtig. Ja, te gek. En ook een soort, was helemaal ontdaan tijdens het interview. Hij had zich zo goed voorbereid en had het album zo goed geluisterd. En had het zo mooi radio gemaakt. Dat was echt... Ik voelde me weer net 15 als jochie naar de Avondspits luisteren. Ja, dat is eigenlijk ook nog nostalgie. Ja, mooi hè. Ja, dat is het voordeel. Als je oud mag worden, dan krijg je steeds meer nostalgie, Willem. Jong vergeet. Gaan we het over de dood hebben of niet? Nee. We gaan het eerst even hebben over het sluiten van een kroeg. Vind ik ook wel goed. Ook een soort dood, maar dan anders. Dames en heren, Van Piekeren. Bloed in mijn ogen, de tijd omgevlogen, gordijnen dicht, de lichten gaan aan. Het einde in zicht, ik bekijk het gezicht
waar ik urenlang naast heb gestaan. Ik heb gedaan wat ik wilde, gestaan waar ik wilde, gedronken, gelachen, gedanst en geleefd. Ik heb geproefd van het leven, gekregen, gegeven, tot de laatste tel was ik erbij. Dit was weer zo'n avond waar God van zei, Jezus die ging in een zucht weer voorbij. Gedaan wat ik wilde, gestaan waar ik wilde, geborreld, gebruist, ben in de hemel geweest. Ik heb mezelf niks verweten, de wereld vergeten, gezwommen, gespeeld in de waan. De laatste akkoorden, ben op zoek naar de woorden, om voor koffie en meer nog met jou mee te gaan. Gedaan wat ik wilde, gestaan waar ik wilde, mezelf verdoofd met veel te veel rode wijn. Ik heb tussen dubbele tongen mijn keelschaal gezongen, heel veel gepraat, weinig gezegd. Ik heb het moeten verbannen, ontmoet en ontspannen, vanavond mezelf in de watten gelegd. Gedaan wat ik wilde, gestaan waar ik wilde, mezelf verdoofd met veel te veel rode wijn. Ik heb echt nog geen zin om een taxi te bellen. Ik wil nog even mezelf niet zijn. Ik wil nog even mezelf niet zijn. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. De leukste import Utrechtenaar. Die we kennen van Piekeren. Straks doet hij zijn grote hits. Ja, ik ga je gewoon aankondigen. De hitmaker. Zijn grote hits, het liedje wat nergens over gaat, maar rijkdom en vrouwen en alles maar geeft. En nou goed, ik kom straks weer bij je, Van Piekeren. Mooie kerel. Als een leuke zaal hast of podiumprogrammeur, hij neemt eens een keer binnen, Helione. Hast een geweldig jongen, zit ik bij deze bij hem. Jongens, even de komende weekend, maanden druk dus. Opnames, die plaat waar je me toe gaat. Is die al opname of zit je hem in een studioproces, schrijfproces? Volgende week vrijdag hebben we de laatste masterdag, zeg maar. Jeetje. Dus de laatste gaan we ermee afsluiten. Ja. En dan is de hele plaat al... Is het helemaal klaar, ja. Word je dan niet heel ongeduldig dat je hem moet laten liggen tot februari? Heel erg. Ja. Want het is... Maar waarom februari? Waarom februari? Ja, Sinterklaas cadeautjes ook wel leuk. Ja, waarom februari? Ja, we hebben het overlegd met Bolwerk en Snake. En ook in samenwerking met hun hebben we dat gaan geregeld. Oh, jullie gaan een feestje vieren daar? Ja, EP-release. Ja, klopt inderdaad. Dus daar ook veel meer over op Facebook en alles. Dus ja. Oh, dat klinkt formeel. Ja, formeel, ja. Ja, goed zo. Nee, ik zit nou hoor, man. Nummer. Welke? Times Like These. Oké, de Crookeds. Times like these are a haze for me. I'll never know if it's just a tease. Tell me please what's on your mind, so I can help, or if it's just a breeze. You can be always underrun. There's something wrong, but I don't know if it's true. Fight it, erase it, or I help you forget it all. Make me feel like I'm not all alone.
hesitate to tell if you are not okay. This thing will end someday, but it won't go without a fight. I can tell if you're still safe, so tell me what is wrong. Remember what I told you when there is always a place where we can go. So tell me please about what you think, or go somewhere when I blink. You can be always under run. There's something wrong, but I don't know the truth. Finally erase it, or I help you forget it all. Make me feel like I'm not all alone. You can say anything, but no, I'm on my way. Don't hesitate to tell if you are not okay. This thing will end someday, but it won't go without a fight. I can tell if you're still safe, so tell me what is wrong. You can say anything, but no, I'm on my way. Don't hesitate to tell if you are not okay. This thing will end someday, but it won't go without a fight. I can tell if you're still safe, so tell me what is wrong. Wauw. Oh, jongens, lekker. Wat is een kwartste nummer? Kortste nummer. Ja. Poh, Ga er eens over nadenken. Ik kom straks vragen, ik weet niet of jullie dat willen, om nog even een kort nummertje te spelen. Kan dat? Jazeker. Ja, mooi. Ja. Kom straks bij je terug. Ik ga eerst even naar Jan van Piekeren, Johan Fransen, muzikale freun. Nogmaals, nodig eens een keer uit op een podium in Friesland. Dat is fantastisch. Hartstikke geweldig, Jan. Dan kijk je me nou voorspellen. Jullie moeten straks naar Leiden. Ja, straks naar Leiden, ja. Leiden. Ja, we zijn een beetje zenuwachtig, want dit is voor ons de première om met een band mee te zingen, joh. Dat is echt voor het eerst. Ja, dat hebben jullie dan. Akoestisch. Dat hebben jullie dan weer. Ja, jongen, wij brengen het slechtste in mensen boven. Ja. Van stikstof tot orkestbanden, we doen alles in deze provincie. Ja, mooi. Nee, maar voor de tros. Ja, zonder band red je het niet bij de tros. Hè. Ik weet jou nog wel eens tussen Jan Smit en noem ja, maar op. Jazeker. Wat zeg je? Eén keer. Ja. De 2 J's, hè? De 2 J's, ja. Ja, de 2 J's. We gaan hem doen, je hitsingle. We gaan hem doen. Zeker weten. Dames en heren, hier is hij van Piekeren met een hitsingle. Het gaat helemaal nergens over. Oh, die jongens gaan een punt van doorbreken. Dat kan niet anders. Ja! Niet over liefde of een goed boek, identiteit of hoog bezoek. Het gaat niet over recht of steeds weer krom, of algoritmes tot aan de horizon. Het gaat niet over mij of over jou, of over alles waar ik zoveel van hou. Geen therapie of landverraad. Het is gewoon een liedje dat nergens over gaat. Geen idealen of het noorderlicht, klimaattransitie of de grenzen dicht. Gaat niet over dromen of over spijt, of over weken, over tijd. Het gaat niet over mij of over jou,
Of over alles waar ik zoveel van hou. Geen politiek of landverraad. Het is gewoon een liedje dat nergens over. Ja, daar gaan we. La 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 la. Ja la la la. Ja la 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 la. Ja la la la. Ja la la la. Ja la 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 la. Niet over incest of een valse start. Obesitas of zwaar verward. Niet over mazelen of studieschuld. Of een vegaburger die zijn zakken vult. We gaan niet over mij, of over jou. Of over alles waar ik zoveel van hou. Geen seks en drugs, Europa, rassenhaat. Het is gewoon een liedje dat nergens over gaat. Het is gewoon een liedje dat nergens over gaat. Gewoon een liedje dat nergens... Ja, Friesland! La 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 la! Ja la la la! Ja la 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 la! Ja la la la! Ja la la la! Ja la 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 la! Ja, nog één keer! Ja la la la! Ja la la la! Ja la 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 la! Ja la la la! Ja la la la! Ja la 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 la! Ja la la la! Ja la la la! Ja la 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 la! Ja la la la! Ja la la la! Ja la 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 la! Dank u wel. Bedankt. Johan Fransen. En Jan van Piekeren. En als meer van hun weten was Van Piekeren. Daar is alles op te vinden. Dit is je nieuwe hitsingle. Number 1 in de charts. Maak er echt nog grotere hit van. Ja, en wij waren al fan, maar we zijn nog meer geworden. Dankjewel. Fijn dat we er weer mochten zijn. Goeie terugreis. Dank je. Dankjewel beiden. Yay! Yay! Straks nog een keer de Crookeds. Maar dan eerst even naar Mike en Peter. Are you dead? I've got jet lag. Jet lag. From London. From London, yeah. That's rock and roll. My wife is going to London Sunday. You got a light, maybe? Yeah, right. Dit een echt, hè? It's a real one. Ja, real rock and roll. Hey, hoe laat begint het, man? Morgen 2 uur start de eerste band. Ja. En zaal is open om 1:30. Dus, tot 12 uur live acts en dan zal Mike draaien. Ja, en tussen de bands door het opbouwen en het afbreken. Dan gaat hij ook zijn show doen. Ja. Gewoon leuke plaatjes. Elton John, you play. Oh god. Yeah. Nou, something like that. Goed. Kaarten, ben je online nog te kopen of vooral bij de deur? Ja, zeker. Dus, het gaat nu snel, maar zijn online nog te krijgen. Friggin' in the Riggin'? Frigginintheriggin.nl. Ja. En via Schaaf kun je zo krijgen. Dus, maar het linkt daar wel naartoe. Dus, Schaaf, morgen de Hoenekop, Phantom 4 en nog een heel soort orenband. Dankjewel. Thank you very much. See you tomorrow. Yep, you'll be... Bye. Hartstikke mooi. Goed. Mag ik er even langs, Martijn? Dankjewel. Hey, de Crookeds. Nou wel te vinden op internet en alles. Singles, LP's. Jullie komen hier sowieso weer. Dat bepaal ik gewoon. Nou, dat keur ik goed. Ja. Je hebt een manager, toch? Ja, klopt. Ja. Vrouwelijke manager, toch? Vrouwelijke manager. Ja, Inge. Ja, Inge. Ja, strenge dame zeker. Ja. Jullie het muzikale laatste woord. Wat gaat het worden? Dit is Reversed Evolution. Jongens, tot de volgende keer. De Crooked, live in Ordewin. Laatste muzikale bijdrage van deze week. Does it always have to be like everyone is on their own, as if I roam this world alone? But I'm not the kind of guy who drops his head to be a part of this extreme. Don't let it be just what it seems. So these thoughts inside of me are looking away. They used to be
down here. These are no people, oh, this I fear. All these thoughts inside of me are not looking the way they used to be. We're going dumber, reversed evolution. Go to the doctor, make yourself proud. Ja, zeker, zeker. Ja, het is altijd anders. Ja. Je hoort alles. Je bent net wat gefocust op wat je speelt. Droge studio. Kun je dat ook als band of niet? Ja, maar ik weet het te brengen. Nou, ik klink gedefinieerd hier. Dat het zo dood is. Ja, dus ik zit niet zo niet te verwachten dat er allemaal lawaai. Nee, dat scheelt ook weer. Lekker wel. Lekker spelen? Dat je wel een diep zegt. Voor mij hetzelfde.
Omdat er een heel soort misbegrip en argwage oer is en dat we die kjeld uit de loft hellen.